Goedemorgen allemaal. We zijn in de Zoepco Express, want het is carnaval zaterdag. Dat betekent de boete boetezitting en dat betekent natuurlijk de Zoepco Express. Dus we gaan de komende 3 uur lang er weer een heel feest van maken. We gaan nog metnemen, we gaan met mensen kallen, we gaan spelletjes doen, we gaan zingen, we gaan schminken. We gaan van alles doen. Maar zoals je wel ziet, is het ontzettend rustig. Dus we gaan maar gewoon eens lopen en we gaan maar kijken wat we tegenkomen. En je gaat het met ons met ervaren. De trein riet al, dus we zijn al onderweg naar Igmijn Heerlen. Oh. Ik hoop dat iedereen een beetje goed geslapen heeft. Het is natuurlijk super vroeg. Maar mocht ze zich nu op dit moment klaar aan het maken zijn voor het einde van het ander, dan hoop ik dat we heerlijk behang voor zich zien. Nou. Oké, ik hoor stemmen, dat is al positief. Goedemorgen. Nou, kijk eens, hier zitten al mensen. Oh, jongens. Ja. Het is voor iedereen vroeg. Goedemorgen. Wilt je misschien een pinnetje winnen van L1? Ja? Maar wat voor dat voor doen? Nou, ik heb wat spelletjes. Je mag kiezen. Maar die weten niks. Als jij dan... Ja, het is hier in ieder geval gezellig om 7 uur in de ochtend. Ik heb verschillende spelletjes. Ik heb een quizje. Of je hebt een soort finish the lyrics. Heel leuk. Wat wil een spelletje? Een quizje. Een quizje. Nou, dat is goed. Ben ik dan wel dat gevoel als je bij mij bent? Ja. Je kennis. Nou, ik heb wat makkelijkere en wat moeilijkere vragen en dan roep maar. Wijn presenteert de boetezitting. Oh jongens, dat weet ik allemaal niet. Ik kan door die van doen. Nee, ik heb geen idee. Nee, weet niet. Ik ken wel, ik weet weer hoe maar ik weet niet meer. Omschreven is. Nee, ik kan niks zeggen. Nee. Goed, je er niet aan begeven? Niet aan begeven. Nee, dat is goed. Noem 3 artiesten van vorig jaar. Erwin, Beppie, Frans, John, nou ik weet er nog niet. Dat is voor die vrouw die just niet wist. Ja, precies. Ja. Miserabel. Klaar. Oké, volgende. Noem 3 of meer haltes van de Zoepco Express. Kijk, we hebben het just gehoord. Valkenburg, Heerlen. Eindhoven, Weert, Roermond, Horst, Zevenum, Venlo! Ja, Jurgenslot zit dat en... Ja, maar ik hoef er maar 3, ja? Ja, dat is wel. Nee, precies. Het evenement heeft natuurlijk de boetezitting, maar wat is een ander woord voor het evenement? Vergunner de zoekkoe. Ja, helemaal goed. Heb je enig idee hoeveel vrijwilligers bij zo'n evenement betrokken zijn? Nee, maar dat moet er echt heel veel zijn. Ik denk wel honderden, misschien wel 1000. Het zijn er 75, dat zei op hun website in ieder geval. Echt? Ja. Oh, oké. Ja, dat is, en er zijn natuurlijk verschillende pleinen in Venlo. Hoeveel artiesten denken dat er in totaal komen? Is gewoon een inschattingsvraag. Ik wist dat, ik heb dat gehoord. Ja, nee, ik weet dat helemaal niet. Een stuk of 50? Ik denk meer, hoor. Ik denk 60 of 70. 70, juristjes. Ik denk eigenlijk ook wel meer. Nog meer? Ik denk... 100? Ja. Het is het dubbele van wat Geer zei. Het zijn er 139. Ja, dat is toch wel dicht. Dat is wel de elders, ja. 139. Ja, goed zo, goed zo. Nou, en de laatste. Hoe is de boetezitting te zien? Op L1 natuurlijk! Nou, weet je, dan gewoon nog een pin geven. We hebben gewonnen, jongens. Yes! Waar is Arno? Ik ben tweede in de taart. Oh, die wil ik hebben. Ja. Nou, we zien nog helemaal... Ja, we zijn de allereerste volgens mij. Ja? Ja. Dat is de limited trein. Ja, ik moet echt zien. Ja. Oh, echt. Ja, je doen ze tegenwoordig een moord voor die pinnetjes. Ja, leuk. Dankjewel. Dankjewel. Dank je. Alsjeblieft. Jongens, we hebben een pennetje. Yes. Dank u wel. Alsjeblieft, alsjeblieft.
Alsjeblieft. Nou, veel plezier hè. Goedemorgen. Wilt u misschien ook een pinnetje winnen? Pinnetje. Wat moeten we doen? Sorry, ik ben aan dit. Ik heb verschillende dingen. We kunnen een soort finish lyrics doen. Dan zing ik een zin en Geer maakt het af. Ja, ik ken hem van maanden. Ja, wat doen? Ja, dat gaan we doen. Nou, hartstikke leuk. Oh. Nee, Dick is beter zingen dan ik. Dat is fijn. Dat is fijn. Ah, kijk. Moet je niet Nee, even back zitten? gewoon, hè? Jazeker. Oh, dat hoeft niet. Het is geen moeilijk kusje. Dus we doen het op. Karakter. Ja, goed zo. Alles wat karakter. Gelukkig in bed niet te zien. Nog niet misschien. Ja, nou ja, helemaal goed. Kijk, ja, precies. Ik heb ook mijn Schreekse liedjes, maar ik heb ook wel wat makkelijkere Venloze liedjes. Kom, laat ons nou. Wat zie ik jou niet vaste loven is ontstaan. Helemaal goed, helemaal goed. Oh, wij zingen. Kijk maar niet. Nou, dan gaan we door naar de volgende. Andere moet hebben. Maar, er zal vast nog wat bij zitten. Kijk het LVK. Nee. Nee. Geer wel, hè? Je mag helpen. Ik heb geen rijen om te... Geen rijen om te komen. Witse wel warm, dorm. En alles moet zich kloppen. Het hart is sneller zon. Witse wel warm. Helemaal goed. Dat het kind. Ja, dat was het. Ik denk dat we even door. Ik heb nu 2 Maastrichtse liedjes. Ik ben zo... Verliefd. Hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Ja, helemaal goed. We doen er nog 2. Kindje Santana. Ik voel me alleen. Oh ja. Nee, dat was het. Dat wordt het. Oké, de laatste. Dat laatste. Groeten, noeten. Groeten, viestent. Oh ja. Groeten voor alles geen betent. De vriendje voor het leven telt. Gelukkig zit in bed, wie maakt lang aan het buffet. Ja, ze doen alsof ze het niet weten. Ja, nee, dat is hij niet. Dat is tactiek natuurlijk. Nee? Nou, maar in ieder geval... Ja, zeker. Zeker. Let's go. Alsjeblieft. Ja, wat zingt ze dan normaal? Slaap, kindje, slaap. Ja, je ziet ze slaap. Moet je hier eens bij gaan zitten? Ja? Op de shoot kunnen we. Als de vraag 1 is, dat de Zo. show mag van 40 jaar. 43. Oh ja, dat weet je nog. Wie is het? Goed, hè? Heb je er zin in? Nee. Nee, nooit meer aan de mos. Ja, gedwongen. Gedwongen, ja. Ja. We hebben geen keus. Dus ja. Door bij hem. Dat is hem. Ja. Mos gaat. Volg niet de eerste boetezitting, hè? Patrick, nu wel de wedstrijd. 24. Voor. Oh, echt? Oh, we zien al, ja, inderdaad. Ja, schandalig. Schandalig, maar we zien al een Valkenburg. Nou, dat gaat snel. Snel, ja. Wat wordt de mooiste editie? Of eigenlijk iets dat je dacht, oh, dat is me altijd bijgebleven. Geen ene. Ik heb me geen ene meer herinneren. Nee, dat is allemaal hetzelfde. Nee, maar je zit wel echt de vaste sfeerders. Oh nee. Moet je nog door straks? Ja, waarschijnlijk wel, ja. Ja, voor de stadion hier in Maastricht. Je gaat me strikken. Ja.
En dan, wat trekt zich dan zo'n boetezitting? Want Maastrichtse carnaval is wel echt anders dan Vastelovend en Venlo. Wat krijg eens? Groen. Of je nou de koffie in, jong. Ja. Maar je ziet dus niet echt van de Maastrichtse muziek. Gewoon alle muziek. Alle muziek is goed. Mooi. Heb je de pin van dit jaar al? Nee. Moet je goed van dadelijk verdienen, hè? Ja. Ja, wilt je wel verdelen? Ja, dat is goed. Dat kun je vraag 1. Marco, let op. Wilt je een quizje doen? Ja. Oké, nou ja. We moeten niks krijgen, hè. We moeten even doen. We moeten even doen. Dat is goed om te horen. Dat is wel, nemen ze Valkenburg ingestapt volgens mij. Ja, andere coupés. Dit is de stilte coupé. Je dacht, dan beginnen we de dag. Ja. Ik heb er rustig aan beginnen, hè. Heerlijk. Oké, ik ben benieuwd wat je nog van vorig jaar weet. Maar wij... Man 43. Dat is de enige wat ik ook weet. Heb je er nog eens als show gekomen? Ja. Wat voor? Zie Wat voor show? Ja, te klein, ja. Wij presenteert de boetezitting. Ja, dat heb Dat denk ik niet, want ik zit hier in de trein. Dat zou niet weten. Nee? Nee. Patrick, wat Patrick, dan? ja, ik weet het niet. Nee, dat ding is Nee, dit er niet. Patrick. Ja, dat is Robert van Dal. Dat is er niet, hè? Zij is vorig jaar gestorven. Ja, Patrick. Ja, Ja, en een andere dan. Nee, zou dat niet weten. Nou ja, je weet wel, zijn schoenmat. Ja, 43. 43. Voor de mensen die dit nog niet snappen, dat wordt een vraag vorig jaar uit de quiz. Dat wordt de showmat van Joop Aerts. Jopie. Wie heeft het plein hoe de boetezitting is? Cool. Dat is ook cool. Wie het, de Meijer is dat toch? Nee? Altema. De Alde Meijer. Ja. En inderdaad, En ook soepkool. dat koffie, hoe verstoord. Dat is de Alde Meijer, ja. Wie heeft het... Dat je ook al doet, 20 jaar met mij. Nee, hadden ja. 3 jaar van de 20. 24 uur gedaan. En is dat nu een nieuwe traditie voor dich? Nee. Nee, ik ga dadelijk nog een doen. Dat weer goed. Ik denk dat ze er wel binnen dezelfde artiesten zien. Wat zijn ook artiesten dan? Dat heb ik horen zeggen. Oh. Ja, nee. Ja, artiesten krijgen genoegschap van net. Goed zeggen. Nou, dan ben ik eens benieuwd. Noem eens 3 artiesten van vorig jaar. Ja. Wat een vraag. Ik heb flauw idee. 30 mei, 4 ton. Nee, zo dat niet Nee, weten. Beb. Ik schiet er niks meer met. Beppie. Oh ja, Bappie. Ja. Ja. Wij hebben vorig jaar de LVK gewonnen. Meestal zien die ook altijd al LVK winners. Wij hadden vorig jaar. Ja, dat was hij. Uiting, of is dat niet al? Nee, we worden vorig jaar wel. In Amsterdam. En ik kunt toch ook niet terugzetten als een eentje zeg dat die kunnen ook. Nou, nu zal ik even vertellen. Ik heb gisteren bij Lex in de trein gezeten. Dit is op dit moment ook in Venlo. Ik zal hem zo even bellen. Nou, dat is goed, dat is goed. Nou, zullen we nog eens een leuke vraag doen? Ja, dat is aan de ene kant. Hier. Wat is het, ja, wat is het vastelovensmerk van L1? Wie heet dat? Merk. Wat zo dan? Loor op de microfoon al. Ja, dat klopt. Dat klopt. En noem eens 3 artiesten van dit jaar. Ik zou vertellen, die zijn nog niet bekend, maar ik ben benieuwd wie verder komt. Rufmaar zal wel daar zijn. Ron Gillissen, ja. Rufmaar, Bappie. Mr. Loco Loco. Spiegenspan. Ja, we gaan erachter komen dadelijk, hè, om 11:11. Ik weet het wel, maar ik weet het ook weer niet, zeg maar. Ga dat dan wel doen, even spannen. Ja, doe dat wel spannen. Ja. En dan vraag ik aan het einde Wim geweest is. Ja, dat is goed. Ja, kom maar terug, ja, straks. Dan krijg je een heel zo'n interview als ze zo beneden. Ik heb ze door met een smet. Ja, dat is goed. Ja, dat is goed. Kom ik met je met. Ja. Dus tijd, Ieder café, ja. Altemaat. Altemaat. Ik dat niet, ze zien dat film. geen shot niet op het plein. Of, Nee, te café. Dat is de kaart, dat weer. Gewoon lekker binnen doen. dus je krijgt überhaupt niks met van boete. Alles. Jawel, dat Niet vuil of wat zo zeggen. Oké, dat is wel. Maar ik heb wel polsbandjes. Ja, voor de eten. Ja, voor de trainer. Moet van de tegen, hè. Ah, ja.
Oh, nou, dat hebben we nog nooit gehoord. Dat is nu. Dat mensen dat doen. Ah, gezellig. Dus als het gezellig wil zijn, kom naar de Altemeer. Nou, Dat is het goed, hè. Dat is het goed. nou oké. Wilt je gaan een pen? Ja, ja. Ja, ja. Dat is goed verdiend, hè. Wat een shutterspaar. Een veel bidoeles of hoe? Wat wie hoor, Daar, pap. Ja, Sam, dus daar Zal ik eens een liedje zingen? Nee, dankjewel. Nee. Niet als lang is zingen. Nee, ik ben met de auto, ik moet opletten dan wel. Oh ja. Dankjewel. Ja. Toen moest ik je straks Ja, dan moet ik beginnen. voor. Ja, ik moet nog terug rijden. Was gewoon voor dit doen. Kijk eens daar, ik heb Dat is goed dan, dan heb je het al. Ik weet niet of dat op de jas past. Hij is goed hoor. Ja. Ja, dat is goed. En op de schwoeren. Ja, Nee. Opnieuw maar. Nee, ik heb niks meer te zeggen. Dat is Nee, dus leuk. Dit is die moment. Maar de jongen, ja. Dit is het moment. Ja, de jongen hierachter heeft denk ik niet zoveel te zeggen op dit moment. Nee, dat is klaar. Hè? Wij zijn wel beide sprakeloos ervan. Nou, mooi. De brug opgeschakeld. Ik heb nu dik vuur, dat is die spakeloos best, hè, jong. Nee, gewoon niet. Maar dat is een vreugde. Oh ja, dat is- doe dat maar als excuus. Ja, Nee, maar dat komt wel goed. rustig zien, anders ben ik gans verrekt dadelijk. Ja, en ja, als er nog trucmosserie is dat natuurlijk. Ja, daarom daar moet ik op letten. Nou. Dus, ik moet ze toch toesbrengen. Maar hier zit je Pablo in. Ja, Spaak goed, hè. Twee maal. goed zeker. Ja, dan doen we nog maar. Dat is Nou, lukt wel. Kom maar op. Niet zoveel nog. Ja, maar Dat zijn natuurlijk gisteren geweest. Leuk het, jongens. Sjoe, dat is het, sjoe. Ja, wat is straks geweest in werk, hè? Oh ja. Maar op die beter, hè. Ja. Dat is mooi, hè. Zo schoen erop, hè. Nu kan het feest echt beginnen. Doe ik het het feest. Allemaal blikbeelden. Gezondheid. Nou, proost. Veel plezier. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, zeker. Tot straks. Ja. Zullen we zo? Zo. Nou, we zijn dus al gestopt in Valkenburg, maar ik zie hem daar helemaal niemand. Dus we lopen gewoon eens. Ik zie hem daar wel iemand zitten in de eerste klas. Kijken boven. Nee, ja, zoals je ziet, je kunt het nu waarschijnlijk nog niet voorstellen, maar dadelijk zit het echt helemaal vol. Maar in het begin is het altijd zoek naar lu. Ja, zie je, daar zitten twee vrouwen. Yes. Goedemorgen. En, heb je er zin in? Jawel, ja. Ja, we wordt meteen al vroeg gefilmd. Ja, super Overal express. vroeg dan. We worden om 6:30 op het station. Oh, dat valt nog mee. Ja. En gisteren op tijd naar bed en dan gaat dat wel. Hè. Ja. Is dit de eerste keer boetezitting voor u? Nee, ik ben al heel vaak geweest. Dus, ik ben dat tel kwijt. Ja, ik weet niet. Of voor de 11 al halen weet ik niet. Ik heb een paar jaar pauze gehad, maar al vanaf 2007 geloof ik verschillende jaren gegaan. Dus, ja. En heb je een moment waarvan je zegt, nou dat was echt fantastisch, dat is me altijd bijgebleven? Nee, ja, dat is zoveel leuks geweest. Ja. Nee, ik kan niet echt het roetpikken van dat was zo fantastisch. Dat is toch ieder jaar een beetje anders, andere artiesten. Dus, ja. Ja, dat is alleen maar goed natuurlijk. Ja. En hoe hoop je iets voor dit jaar, een bepaalde artiest? Of? Nee, ik moet eerlijk zeggen, ik heb geen eens meer gekeken naar het programma. Ik heb ergens opgepikt Big Benny. Dat is ook bijna vaste prik dat hij erbij is. Dus, ik laat me verrassen. Ik ken wel van die liedjes, met doorgeet vanzelf. Je bent een LVK-fan. Ja, wel gevolgd, ja. Ja, ook wel eens hergeweest en ja, dit jaar niet. Maar niet dat toch het uitspringt van, wauw, dat is fantastisch. Ik vind de laatste jaren dat muziek gaat, ja, goed is vernieuwing. Ik heb meer met die oude liedjes.
hoe je makkelijker met kunt zingen, wat het rustiger gaat. En het is natuurlijk wel veel dat mensen zeggen dat de muziek echt veranderd is, hè, de afgelopen jaren op het LVK. Ja, klopt. Ja, dus toch meer die housebeats komen. Hè. De festivalisering werd toen maar verteld. Ja, merk ze toch bij alles. Ja. En wat is de reden dat je eerder weer terug gaat naar de boetezitting? Ja, de gezelligheid. Zo was statie voor statie geweest. Dus het is eigenlijk maar net een beetje wie het uitkomt. Soms verkeertjes vergeten voor het andere. En ja, dit is wel gemakkelijk met de trein natuurlijk. Dan hebben ze niet die polsbandjes zacht. Ja. Ik kan ze wel gewoon. Vervoer is geregeld. Dus, Is het makkelijk om aan treinkeertjes te komen? ja, als er op die bij is wel, ja. Maar ja, het is immer in de gaten houden, want het is niet, de datum is het, en eens is het er. En ja, we hebben dat wel eens gemist, ja. Ja. En dan zien ze op. Ja, dat ging natuurlijk snel. Ja. Heb je al de L1-pin? Weet ik niet. Ja, niet bij mij, maar... ah, kijk. Nou, top, dankjewel. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nou, Dat was gewoon ook. dan wens ik u heel erg veel plezier. Ja, hier ook. Dankjewel. Ah, Allah, Zo, ja, Allah. Nou, en door naar het volgende. Hier heb ik al gekeken, hè? Ja. Daar is niemand. Oh, en we staan weer stil. Kijk, dat is voor mij mooi. Dat betekent waarschijnlijk... We zijn in Heerlen. Oh, we staan nog niet helemaal stil. Dat is echt verwarrend als ze dan dit trein rijden. Dan lijkt het als een ferie, maar weer hier niet. Oh, maar hier wel nog steeds. Oh, nou kijk eens, we zijn in Heerlen. Nou, dat is toch al... Ik zie genoeg mensen hoe een spelletje met kunnen spelen. Goedemorgen. Hoi. Nou, daar staat een hele groep in. Dus ik denk als we door lopen. Ja, precies. Kijk, daar zijn we blij met. Die hebben er ook wel zin in. Dat is ook mooi natuurlijk. Nu heb je nog nooit mensen ontmoet die er geen zin in hebben. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen. Die lopen doorheen, daar lopen we weer achteraan. Dit is stilte. Oh, der wordt voor gesteld. Iedereen gaat zich tegenwoordig in de eerste klas zitten. We hebben heel even een pitstop. Even wat dingen wisselen. Oh ja, dat is prima. Griep 10 kans. Ranzen. Ja, we komen eraan. Doe eens binnen in beeld. Oh, met een binnenbeeld. Kijk een beeld. Kijk. Nu bent u in beeld. Goedemorgen. Heb je er zin in, heren? Absoluut. Ja? Zeker. Hoe kijk je het meest uit?
Ja. Dat was een goede vraag. Weet het programma nog niet, hè? Nee, dat is nog een verrassing, hè? Ja, wat? Weet je dat? Ik heb het gezien. Oh, Ja, maar dat is ook alles met gezag eigenlijk. Met name gewoon genieten. Gewoon lekker genieten. Lekker bier te drinken. Goed weer. Oh, dat is toch niet, Spoeltje zit een vaste prik voor u. Voor mij is het de schier. Oh. Ja. Voor mij gewoon vast te prikken, ja. Ja? Ja. En je hebt ze met gesleurd. Ja, zeker. Zeker. Zoveel mogelijk glue metnemen, hè. Ja, wat wordt die een verkooptruc? Sorry? Wat wordt die een verkooptruc? Maar daar hebben ze niet veel voor nodig. Ik ben gewoon weer vertellen. En wat verwacht ze een beetje? Heb ze het wel al eens gezien op tv? Of? Ja, altijd. En ik voor 4 jaar 6 dagen carnaval. Dus dit is eens een keer gedaan. Tof. En ja, gewoon een beetje meer drinken, van de muziek genieten en samen genieten. Ja. Wilt je een... Filosofisch. Wilt je een spelletje met me spelen? Zeg, ja, Het klinkt... Het klinkt... Dat doen ze gezonder weer. Heb je dan een halve smurrie gedaan? Het komt anders over als wie je het bedoelt. Ja, dat mag niet doen. Dat mag niet doen. Ik dacht misschien kunnen we een soort finish the lyrics doen. Oh, ja. Ik zing een zin en jij maakt het af. Zeker. En als je allemaal meedoet, krijg je allemaal een pen van mij. Ja, dat is goed. Nou, Open. mag ik wel even mijn telefoon? Of plaats maken. Oké. Ja, weet ik niet. Ik heb een van een spuitje doen. Oké. Wie bekend zit je met het LVK? Redelijk. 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 Shontana, Beppie. Ja, dat wordt aardig. Oké, nou ja, we gaan gewoon beginnen. Dus wij doen het op. Karakter. Langzaam maar wat zachter. Ja, oké, de eerste helemaal goed. Kom, laat ons nou. Het zie ik om mijn vaste loven, dit zonstond. Ik ben niet geboren, gelukkig geboren. Ik kom ver, maar kom ook altijd weer. Ja, zo een stem. Terug naar het stadje van plezier. Ja, 10 punten, 10 punten. Nu begin ik het moeilijker, daar hebben de meesten wel moeite met, maar je hebt wel vertrouwen in. Oh, hey, zingen met een... Ja! Zijn verder? En hoe? Ja. Ja, en nu verder. Dus wij blijven altijd. Nee, dat ken ik niet. Verder ken ik niet. Dat is voor u gewoon nog, hè? Ja, dat is waar. Het wordt het boetezittingliedje van vorig jaar. Van Frans en Lex. Ja. Dus ja, eigenlijk, hij stoert maar te weten. Nee? Oh. Oké. Oh ja, dat kan. Ik heb geen rijen om te stoppen. Rijen te kom, witse warm door hem. Ja, Rempetem natuurlijk. Ik voel me alleen. Gebroken. Dat klopt niet. Ik voel me alleen. Shontana. Wat heb je contact? Alleen, dat gevoel, dat kent iedereen. Ja, nou ja, dat tellen we helemaal goed. Ik ben zo Hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Na. Oh, ik dacht dat we er met liggen. Ja, dat moet. Maar wie kan ik dat maken? Oké. Weer een LVK. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Swingend strong nou, Ja. Klap in hem op. Oké, het ging van braaf. Nou ben Het ging van lief. Nou lachen, nou lallen. Eerst met z'n tweeën, en daarna met z'n allen. Wat moet wel een gat klaarmaken? Oh ja, dat is goed. Hansen. Oké, we hebben er nog 2. Eindig het moeilijkere dingen gaan eindigen. Oh, ik zie mezelf heel terug. Griep 10 kans. En griep 10 kans. En 4
Ja, nou ja. Dat wordt, die kent ook voor. Gerard heeft 2 pins verdiend. Ja, ik kwam uit, maar ja. Ja, dat klopt. Dat is van Mout Chatinier inderdaad. Griept in kans en vier het leven. Spreekt de... Jong aan de Noordig. Ja, nou, helemaal goed. Oké, en de laatste. Groeten, noeten. De vogel alles geven tent. De vriendschapsveur het leven tent. Blijf jij in bed. De vogel alles geven tent. Het leven tent. La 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 la. We zien ons. Morgen weer. Ja, ongeveer. Ik weet het zelf al niet helemaal. Oh ja. Nou ja. Ja, ja. Krijg je allemaal een pen van mij. Oh, pin af. Dat is toch een pin voor mij? Doe dan. Hier. Ik heb nog meer reclame maken. Ja jongens, salut! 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 Allah. Ja. Hij met mosterd en Sandro, zei het speciaal. nou eens op. Chris Ja. kan het beter. Nou, kijk wel Kijk mooi. eens. Dankjewel. Alsjeblieft. Nou, kijk Top. eens. Hoi. Dankjewel. Alsjeblieft. Van Allah. Alsjeblieft. Dank je. Alsjeblieft. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, superleuk. Alsjeblieft. Kijk, jij krijgt er 2. Oh, dat vind ik. Oh, Zo vind ik is wel lief. zoveel. Dankjewel. Alsjeblieft. En niet of we een goede tijd tijdens. Ja, zeker. Zeker. Alsjeblieft. Hoi. Hoi. En heb je er zin in? Ik zeker weten, we hebben er zin in. We zijn er helemaal klaar voor. We hebben alles op bios. Tenminste, Ach, kijk, hier is hele voedselbevoorrading. het overlevingspakket. Het is toch een lange reis, ja, dat moest je niet doordrukken. Nee, zeker ja. Dat is toch nog 2 uur, hè? Het is een lange rit, ja. Geet het op? Ik ben bang voor wel. Heerlijk. Is het de eerste boetezitting voor u? Nee, dat is voor mij al de 4e keer schattig. Ik weet het niet allemaal meer, maar... We zijn al, nee, dat is niet de eerste keer. En wat maakt dat je ieder jaar denkt, om wat we weer bij zijn? Nou, we zitten sowieso altijd voorbij voor de gezelligheid, hè. Dat is het belangrijkste, toch? Zeker, en je gaat altijd met z'n tweetjes of er komen nog mensen We bij? zijn normaal met meer groep, maar ja, er gaat sommige kosten niet, sommige wonen niet. Dat zijn we maar gezellig met ons tweeën. Nou ja, dat is net zo leuk toch? Precies, zeker. Ja, we komen misschien weer wet, komen we altijd nog gaan tegen. Zeker. En heb je verder nog vast laten spannen? Morgen het op te gaan neer kijken. Maandag rustig aan doen, ik mag dinsdag morgen weer werken. Ja, er zijn mensen die dat beter geregeld hebben. Er zijn mensen die wat dat beter geregeld hebben inderdaad, maar er zijn eigen dingen in het leven. Ja, zeker. Wat doet je voor werk? Ik mag eigenlijk geen reclame maken, maar ik maak frisdrank, laat je zo eens het Je afhalen. maakt frisdrank. Oh, dat is tof. In een fabriek of wie? Ja, in de fabriek, ja. Ik ben nu wel heel nieuwsgierig. Kun je iets meer omschrijven? Drinken we het vandaag? Ja, dat is voornamelijk energiedrank wat ik maak. Daarbij ga ik voornamelijk de grondstoffen af, alles klaarzetten voor de collega's die het alles kunnen oplossen. Kortom, ik moet ervoor zorgen dat de smaak altijd even goed is. Hele belangrijke taak. Nou, wat leuk. Het is een hele leuke baan, je doet het met plezier. En vandaag even gaan werken, maar dan drink je het zelf. Nee, ik heb sowieso een lekker weekend, vandaag gewoon we allemaal zelf drinken. Heerlijk. Zeker weten. Nou, geniet ervan. Ik ga nog een pintje. Dat is zo goed. Yes, dankjewel. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Zo, nou. Mijn tas staat erachter nog. Wie? Ik heet Fabienne. Wel, ja, dankjewel. Ik ga zeker trainen. Ja. Ja, nee, ja. Dat is absoluut een feit. Ja. Breuk, jong, dat is de breuk. Oh ja. Nee. Nee. Sander is best op de televisie. Ja, dat Dat wil je ook niet zo. Prima, zondag. Het is live.
Dus je werd zeker goed gezond. Ja, helemaal goed. Gezondheid. Gezondheid. Soms of leed. Wenselijk dat het je bij je. Wie over de velden wijdt, loeien de klokken van Limburg Milange. Loeien de klokken, versterken de band. Laat ons vuren, wat stijtige buren. Loeien de klokken van Limburg Milange. Bim bam, klokken van Limburg Milange. Bim bam, klokken versterken de band. Nog een compleet. Zo'n klinkende klokken. Wat is dit voor een liedje? Dat, ja, de loeiende klokken, hè. Wat smeekt van Frits Rademacher. En, ja, nee, ja, misschien. Wat zit dat daar? Wat is dat dan nu weer? Dat is ook weer. Aan de patronaat knuppelen. Oh, dat toch gewoon zijn met z'n ene. Dat wil je ook wel een vleugel op zien. Nou, veel plezier hè? Ja, zeker. Het horen 6:30. Is te doen hè? Ja, dankjewel. Om een vieren is dan alles wat ze wil. Kom nou aan buffet, dan bestel ik geen pils. Kom nou aan buffet, dan bestel ik geen pils. Wat is het? Ik ben er niet. Ik ben er naar van, jongen. Dat is ook smal. Spaarblauw hè? Ja, ik ben heel duurzaam, hè. Dat staat nog erop. Dat is van vorig jaar. Ik heb hem netjes bewaard. Nou, wat is dat? En een muntje gespaard. Nou, kijk, zo doen we dat. Zullen we doorlopen? Nou, veel plezier. Ja, dankjewel hè. Ja, hetzelfde. Oh, dat is de muziek met de trein. Oh. Ja, daar zitten we niet. Misschien zal kijken. Oh nee, dat kan wel niet. Ja, zeker komt nog dag. Hoi. Ja. En? Wie is het hier? Die is het heel erg goed. Ja? Ja. Ja, ik heb een brokkenkeek. En wat is het concept van brokkenkeek? Dat de gesneden stukken nog thuis liggen. Ik heb de verkeerde meegenomen. Nee. Ja. Nou ja, op zo'n dag wie vandaag maakt dat allemaal niet uit, zo. Wij breken de brood. Ja, precies. We gaan alles delen. Heerlijk. Heb je er een verwachting voor dadelijk? Nee. Tuurlijk. Heel veel carnaval. Heel veel leuke muziek, leuke gezelligheid. Ben je fan van een artiest? Hier komen voor alle artiesten. Het maakt ons niet uit, dit is de sfeer. En ben je dan echt in het podium kijken of krijg je niet zoveel met van het podium? Ik denk niet dat we veel met drie van het podium. Nee. Ik vrees van niet. Gewoon gezellig samen. Absoluut. Wilt je een L1-pin? Ja. Ja. Ja, zeker. Absoluut. Bij die schattenpoelen. Ja. Is het een beetje druk in de trein? Nee, nog niet zo. Maar ervaring leert wel dat het dadelijk ineens super druk is. Dus daar kan nimmer eens lopen. Oh. Ben je al vaker met de trein met geweest? 16 jaar geleden. Toen de kinderen er nog niet waren. Nou, ik moet zeggen, het is mijn tweede jaar en vorig jaar het eerste uur dacht ik... Oké. Dat is iedereen. Ja, dat zijn wel hoge verwachtingen, maar op een gegeven moment zei het hier echt helemaal vol. Leuk. En ik denk dat dat vooral vanaf Romein is, denk ik. Ja, de parkstad moet nog een beetje aangemoedigd worden. precies. Maar Meteen een oproep. Verdomme gewoon die ambassadeurs. Kijk, de kinderen zijn bios.
Wat leuk. Ik denk dat hij ook wat gaat willen zeggen. Ja? Nou, ik ga En vooral de mans. De mans, ja, die hebben nog al het grootste moelwerk. Ja, zeker. Dan denk ik dat ik iemand zie. Dat is Ah. onze ambassadeur door. En Geer, wat voor dag is het vandaag? Ja, dat is een goeie. Valentijnsdag, ja zeker. Precies. Ik heb het eigenlijk. Valentijnsdag. Heb je dat al gevierd vandaag? Ja, nu met z'n allen. Alle geliefden en begin. Ja. Is het een vaste groep? Moet je altijd met God? Of? Ja. Ik weet niet meer dit. Dat is ook cool wel, joh. Ja? Door ons even ons allemaal ook kwijt. Was je altijd met Kiener en... Met z'n met willen wel, joh. Wat leuk. En je wilt ieder jaar met? Ja. Want wat vind je zo leuk aan de boetezetting? Ja, ik vind carnaval gewoon superleuk. Ja. Is het voor u de aftrap? Of begint het al eerder? Ik begon gisteren voor mij. Wat heb je gedaan gisteren? Ja, nee, gewoon carnaval. Een heerlijk. En wat vind je het allerleukste van een vastelavond? Ik denk gewoon de gezelligheid, alles eromheen, dat eigenlijk. En wat zit je mooi geschminkt? Wie vroeg hoort? Kwart over 5. Kwart over 5. Nou, ik dacht dat ik vroeg moest beginnen, maar toen lag ik er nog in bed. En Dick, heb je er zin in? Ja, heel veel. Zijn favoriete artiest? Fontana, Prüfmar, dat soort dingen. Ik zit LVK. Ja, Wat vind je van de winnaar van dit jaar? heel leuk lied. Ja? Ja. Zullen we een stukje zingen? Ja. Ik hoor hem daar al. Oké, zou hem inzetten? Dus wij doen het op. Karakter. La la la. Wie rug ik wat weer? Langzaamaan wat zacht. Ja, nou, kijk. En kennen we dit van vorig jaar al nog? Ik heb geen rijen om te... Stoppen, geen rijen te gaan. Dus wel worden doren. Ja, en dit van Dove. Gewoon kijken tot wie ver je komt. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Ga je nooit gedacht dat hij de hemel zo voorzien? Ja. Het ging van braaf. Wel beter nou brokken. Ik was koekoek. Ja. Ik weet niet helemaal of ik ze in volgorde doe, maar dat is ding. Ik hoop dat me dat vergeven werd. Er is maar één ding dat moet. Dat zou je een brief herhalen. Ja, dat is ja, nu is het voor mezelf ook een challenge. Vanavond. Je gaat alles over. Ja. Ja. Komen er weer in zin eigenlijk. Dat is wel vaak. Maar als het liedje opzet, dan gaat het makkelijker normaal. Heb je een favoriet liedje? Nee, daar eigenlijk. Ik vind ze allemaal wel leuk. Ja? Favoriete artiest? Hoendervel. Wonderwel. Groeten, Noete. Nou, wat vind je er dan van dat die gestopt zijn? Ja, dat vind ik niet heel leuk. Maar het zal wel leuke liedjes zijn op het goede moment gesloten. Ja. De muziek, dat blijft toch wel... Precies. Nou, gewoon nog een pin geven. Dankjewel. Zoek dat je er van vorig jaar ook gaat. Ja, zeker. Ken ik toch nog een erkenning in mijn leven? Ja, zeker. Zeker. Fijn dat ik wel de persoon ben die dat dan doet. Ja, best een goed blij met, hè? Ja, zo op Valentijnsdag. We gaan liever voor elkaar. Hè? Ja, zeker. Nou, geniet ervan. Dankjewel. Gewoon, ik hoef geen koekje, ik weet niet of zo. Nee, dankjewel. Dankjewel, ja, jij ook. Nou, het is al 7:15 ondertussen. Oh, ik hoor stemmen. Nou, hoe komen die stemmen vandaan? Niet hier vandaan. Ach, kijk daar, zijn een hele kopie vol. Ik zie zelfs een L1. Kijk, dat klinkt als een feest.
weet weer die gezelligheid vandaan komen, dus we dachten die moeten we zien. Dan moet ik mijn pak even halen. We zullen de camera even wegleggen. Ja, dat is goed. Doe maar. Doe even mijn moeder bellen. Doe even mijn moeder bellen. We zijn hier. We zijn in beeld. Waar zijn jullie ingestapt? Heerlijk. En vaste preekboetezitting? Nee, het is de eerste keer. Ja. Voor u allemaal? Ja, zeker. En waarom dachten jullie, daar moeten we naartoe? Ja, die staat op mijn bucketlist. Ah, dus dat wordt vandaag afgevinkt. Zeker weten. Ja. En waarom staat dat op je bucketlist? Ja, heel lang niet kunnen gaan en nou weer wel. En toen dacht ik, dan moeten we wel op de beste plekken zijn waar het dan echt helemaal los gaat. En dat is Venlo. Ja, zeker. Zo. En jullie gaan straks nog door in Venlo? Nou, proberen we. Kijken wat de status is om 2 uur. De laatste trein halen, dus... Dat moet wel goed komen, denk ik. Zeker, ja zeker. Jullie zijn er al vroeg bij. Hoe laat vroeg was het vanochtend? 5:30. Ja, bij mij 5:30. Maar we hebben niet geslapen, want we waren pas gisteren thuis om 1:30, 2 uur. Dus we hebben 3 uur geslapen. Nou, ja, En wat stond op de planning gisteravond? Heerlijk, mijn nichtje woont in En Heerlen. toch van de shoot. Is dat een evenement of wat is Ja, dat? dat is een evenement, klopt, ja. En er komen ook artiesten. Er komen ook artiesten, ja. Ja. Het is eigenlijk een traditie. Heel leuk. En dat weer dat hij het laat en dan moet je vanochtend... Ja, weer vroeg op en nou ja, we zijn heel fris en fruitig, dat zie je wel. Heeft u er wel zin We in? hebben er enorm veel zin in. Ja. Kijk, wij zijn natuurlijk niet van het zuiden, wij twee. Wij komen uit Amsterdam, dus dat is best wel ver weg. Maar mijn familie is... Dat hoor je niet. Dat hoor je niet, nee, helemaal niet. Maar mijn moeder komt uit Limburg. Mijn moeder is Limburgs. En ik heb alleen maar Limburgse familie. En nou ja, het is natuurlijk fantastisch om dit feest mee te mogen vieren. Dus de komende dagen bent u in Limburg? Nou, in ieder geval vandaag en morgen. En gisteren was ik er ook. Maar ik moet maandag helaas weer werken. Helaas, dus dan moet ik weer terug. Dus vandaag extra genieten? Vandaag gaan we zeker genieten. Ja, en wat vindt u zo leuk aan de Limburgse carnaval? Nou, het verkleden is heel leuk. Het schminken is leuk. De mensen zijn gezellig. Het is ja, de groep waarmee ik ben is leuk. Maar gewoon het Limburgse leven en het Bourgondische leven, dat is anders dan in het noorden. Dus het is hier ook wat relaxter. De mensen zijn heel aardig en vriendelijk. Dus nou, eigenlijk beter dan in het noorden moet ik zeggen. Dus vandaar dat wij hier zijn. Daar kunnen wij nog wat van leren, absoluut. Ja, ik zat gisteren in een andere trein, dat was de Noord-Zee-express. Konden mensen van Amsterdam naar... echt die waar? heeft u gemist? Nee, die heb ik zeker gemist. Maar ik zit wel in deze trein, hè? Dus ik heb niet deze trein gemist. Is er toch ergens wat goed gegaan? Precies. Nou, willen jullie een vaste lovenspin? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja, we willen alles. Heel leuk. Heel leuk. Oh, super. Dankjewel. Oh, die gaan even op spinnen. Leuk man. Top. vind ik echt geweldig. Heel leuk. Heel leuk. Super. En waar kunnen we dit terug zien? In reserve, want wij zijn nog iemand gebracht vanmorgen. Ja. Oh ja, er is heel veel. Die moeten we niet vergeten. Ja. Nee, zeker alsjeblieft. Wij zijn op L1. Op L1. L1 de Limburgse Omroep. Op dit moment zijn we natuurlijk L11 Ala van het carnaval. Ja. Maar op YouTube, Facebook en Instagram. Oh, oké, super. Oh, wat super. Oh. Nou, dat is helemaal geweldig. Nou, Bea, de groeten aan Bea en Kees. Komt in Limburg. Ja, zeker, zeker. Super, nou, fijne dag jullie. Ja, dankjewel jullie ook. Wij gaan er een feestje van maken. Nou, dat komt helemaal goed. Veel plezier. Dag Bea en Kees. Hier werd nog geschminkt. Hier werd gesminkt, ja. Kindmobieltje bezetten. Nou, nu moet ik zeggen dat ik vorig jaar 3 uur lang een poging heb gedaan om geschminkt te mogen worden door iemand en dat is me niet gelukt. Dus, Dat is onze topsminkt. ja, best toe. Nee, ik ken dat niet. Doe deze schminken. Kom maar zetten. Ja, oh, nou ja, kijk. Nou, kom maar dat schudden. Nou. Wat zo alle voor dit past, ook hè? Oh ja, ja, zeker. Toch, maar alles is prima. Alles is prima. Ze moest zich helemaal goed leven. Yo. Wil je zeggen wat ze mama heeft gemaakt? Bij de waarmachine kinderachtig lijkt. Ja, er zit er een leuk verhaal achter. Er zit een verhaal achter, dat zal het zien.
Niet zenuwachtig weer, hè? Met z'n walworen dorp. Ja, zo. En dadelijk is het ruilen natuurlijk, hè. Dat vind ik een heel goed idee. Ik denk dat cameramannen extra achter de camera slumpen. Is echt niks. Dat ding ik zwieg vooral. Wat ben je aan het maken? Streepjes en bolletjes. Top. Hetzelfde als mama, hè. Bedankt, Charlie. Ik ben heel benieuwd. Die zegt tussenavond wel op tv. Je ziet tussenavond op tv wat je doet ziet. Nou, vorig jaar ben ik hier de trein uitgestapt met een snor, dus ik denk dat dit al een vooruitgang is. Oh, we waren op alleen. We zijn op alleen. Zo. Nou, klaar? Nou, top, dankjewel. Nou, super bedankt. Ja, bent zo nog? We rijden op de grond. Alsjeblieft. Geweldig, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Nou, succes nog, hè, en heel erg bedankt. Ja, hier ook. Zo zou het eigenlijk moeten werden. Maar... Vind je het goed? Ja, we zijn op dit moment live, maar je kunt dat terugkijken. Ja, zeker. Ja. Komt goed. Succes nog. Dankjewel. Veel Veel plezier. plezier nog. Hè? Hoi. En, hebben jullie er zin in? Altijd, altijd. Ja. We hebben de geschminkt. Daar zit eigenlijk nog mee. Heb je een cursus of iets gevolgd? Toch dat gewoon zelf? Vandaag voor de eerste keer zelf. Oh, voor de eerste keer? Normaal schmink je niet? Of wie mag niet dat geschminkt? Ja. De pap, dat mag zo zeggen. Door de pap, ja. Ja, ik ken dat zo goed. Ja, dat ken het wel goed. Oh, wat tof. En vanochtend, wie vroeg hoort het? 5:15. Ja. Iedereen is zo vroeg opgestaan. Hè. Gaat dat voor over? Immer. 16e keer, 17e keer, denk ik. Oh, we zijn er echt vast altijd bij. Ja, zeker, absoluut. En wat vind je wat leuk aan de soepkool? Ja, de start van de vastelovend, hè. Ons bier zijn. Ja, is dat voor u de start, de soepkool? Ja, voor ons wel. Ja. En wat vind je het allerleukste? Hoe vond je zeker nou, dat is me altijd bijgebleven? Dat kan ik niet op beeld vertellen, sorry. Nu zijn we natuurlijk helemaal benieuwd. Nee, dat denk ik wel voor dit doen. En nummer 2, wat wel op beeld? Ja, goed. Het is immer, ja, zeker jaar is wel gaat wat het leuk maakt. En juist over voor de sfeer wat drinkt. Wat voor het ophouden. En nu is het natuurlijk vandaag extra bijzonder, want het is Valentijnsdag. Dat klopt, ja. Heb je er aandacht aan besteed of zeker nou dat Kim ik goed doet dat dat samen met de vastelovend? Nee, dat is prima dat het samen is. Mooi. Goed om te horen. Nou, heel veel plezier. Oh ja, sorry. Ja, zeker. Goed dat je het verhaalt. Ah, wat leuk. Ja, ik dacht eigenlijk die regel weg. Heb je ook een tent? Ook een tent? Nee. Ja, dat is wel. Ja, dat klopt. Alsjeblieft. Dankjewel. Zo, fijne dagen. Hetzelfde. Och Alice, dan komen ze wel voorbij. Hoi. Kunnen ze? Ja, zeker. Ach, hallo. Och. Hallo, hallo. Hallo. Ik ben ook al geïnterviewd in Kullen bij de Limburger. Daar heb ik... Ja. Ja, maar alle vind ik leuker.
Nee, dat moet niet helemaal niet. Dat is wel goed om te horen. Een cupideel aan voor erbij. Met goed kapje. Hier kom ik eigenlijk op af. Weet je wat voor dag het vandaag is? Ja, daarom weer vandaag. Is het zo uitgekozen of toevallig? Eigenlijk toevallig, maar toen kom ik er achteraf achter dat het toch niet toevallig was. Ja, dat is top. Wie hebben het geschminkt? Ikzelf. Wat mooi. Heb ze een cursus of zo gevolgd? Nee, zeker niet. Nee. Ik doe maar gaat. Nou, dat is echt mooi. Ja, ja. Ja, uurtjes te bakken en ik word aan het schminken. Oh, dat is een fijne taak voor de Ja. Wat zit je van elkaar? Zusjes. Zusjes, ja. Maar dat was ik gewoon net. Nee hoor, Ik dacht gewoon vriendinnen. Nou, daar komen we nog eens ergens achter. En je viert altijd samen? Of? Ja, eigenlijk wel hoor. Ja, Nathalie is dit jaar nooit erbij. Ja, mam. Ja, Nathalie werd onmaagd in Venlo. Oh, dat klinkt interessant op Valentijnsdag. Nou, alsjeblieft man, want iets in Keulen, afgelopen dan is die gaan. En nu die iets een keer in Venlo. Ja. Wat leuk. En wat voor een verkooptruc? Verkooptruc? Ja, net kijk ons aan, verhoeven net. Nee, de pinnen zijn op. Vorig jaar was voor 2 keer 11, nu zijn voor 2 keer 11 plus 1. Oh, nou ja, dat is ook een mooi getal toch? Ja, ja. Ik weet net de andere getallen niet. En heb je wel eens iets van de boetezetting gezien? Nee, het is gewoon echt ietsje keer. Echt ietsje keer, ja. En heb je een verwachting? Nee, niks, maar het is het allemaal leuk. Alleen maar spas. Spas. En dat heerlijk gelukkige gevoel van schmink en verkleien. Hé Laura? Van Laura kunt uit Den Bosch. En dan nog... Ja. Dan wil ze geen vastelovend vieren, dus dat wat zij doen. Ja, doe wil ze niet. Heel veel anderen uiteraard wel. Oeteldonk hebben we het dan even, hè? Oeteldonk, ja. Dat heb ik gisteren geleden. Ik zat gisteren in de Noord-Zee-express. En toen zijn we langs alle plekken gekomen. Ja. Ja, ik had het geprobeerd, maar ik had het opgegeven. Nee. Is Limburg leuker? Nee, voor mij leuker. Dus ik denk, toen moet je gewoon blijven bij de vastelovend. Niet zo leuk vindt. Maar die komt zo uit Limburg? Zeker. Hoe komen ze vandaan? Uit Landgraaf, maar ik woon al bijna 15 jaar in Den Bosch. Veel werk. Uiteindelijk voor werk verwoest. Ja. En nu door... Nee. Een fouten zie. Kijk of alle Waalkerk goed kan schrijven, van de Limburger had het verkeerd geschreven. Oei. Kerkgroot. Ja, wie spreekt je uit? Kerkgroot? Kerkgroot. Maar du kannst es niet voor Kerkgroot. Nee, ik kom uit, ja, deels Herkenbos, deels Maastricht. Ik woon in Maastricht, maar ben opgegroeid in Herkenbos. Nou, oké. Dat schildje nog maar even bieden. Eigenlijk kom ik... Waarom mag ze in Maastricht net op vrijdag verkleed? Wat is dat voor een onzin? Ja, ik heb echt geen idee. Ik ben dus opgegroeid in Herkenbos, dus ik ben echt opgegroeid met scholenfestatie. Ja. En toen ik in Maastricht kwam, toen dacht ik... Het begint pas op zondag. De carnaval begint pas op zondag. Nee, dat begint op donderdag. Donderdag in Keulen. Vrijdag, ja, moeten we verwerken. Schoolcarnaval, wa? Is erg... een beetje vuur bereiden. Ja. Oh ja, ik wil alle kinderen van SBO de Griffel en mijn collega's de groeten doen. Maar wat vind jij zo leuk aan Keulen? Nee, ja, worden ietsje keer, wordt geweldig. Wordt boete, alles boete, maar dat is in Venlo in de soepkoel ook het leukste. Boete gewoon en Gidderingen. Gidderingen is geschminkt, verkleed, Gidderingen had gauw zin. Is dat anders in Keulen of in Venlo? Volgens mij wel veel muziek wordt redelijk... Nou, de manslie in Keulen die kennen zich wel gans vladdig verkleiden. Die worden echt heel lelijk verkleed. Ja. Ja, en in Keulen zijn er natuurlijk wel meer van die spaskapellen. Ja. Nee, dat in Joekskapellen. In Joekskapellen, uiteraard. Maar het schönste vieren, ondanks dat de zoekkoel super leuk is toch Kerkgroot. De optocht op maandag, wa? Optocht. Ja, daar heb ik wel eens beelden. Volgens mij zijn we dat vroeger, hebben we dat uitgezonden. Dat is de schönste optocht. Als je maandag niks te doen had, kom je naar Kerkgroot. Ja. Nou, toevallig heb ik maandag vrij. Het beste nummer 19, vuurhand, de knoepjoepenhand nummer, dat had vroeger. 54 of 58? 54, ja. En wat gaat je dan doen? Loop je met een groep of wie mocht dat filmen? Op maandag in een groep.
Du was ook in een groep. En op dinsdag loop ik in Landgraaf, want ik wil per se nog een optocht metpakken, als trio. Als trio. Ja, maar ik kan nog niet verklappen wat mijn spreuk is, van anders klauwt zich aan het actes. Ja, dat moeten we niet hebben, hè? Ja, dat moet ik niet aan. Ik gun voor de prijs natuurlijk. Maar ik hoor wel dat je echt vaste lavensvierders zijn. Absoluut, absoluut, ja. En wat vind je zo leuk daaraan? Schminken. Schminken en verkleien. Nee, gewoon leuk. Alles. LVK-finale aan voor metgepakt. Dames iets doen aan. Oh ja, dat wordt natuurlijk een landgraaf. Ja, lekker erbij. Ja, met fietsje. Nee, we worden netjes gebracht en gehaald toch mingemaan. Ja, dan wil ik ook de groeten doen op Valentijnsdag. Dat is ganz alleen met de kinderen heen. Maar ik vind hem toch heel lief. Ja, het is pure liefde dat de mich de dag naar de soepkoel gunt. Ja, want kun je dat dan vooral goed doet dat het op Valentijn... Ach, kijk, die werd zelfs de hartjes gegooid. Kun je dat goed doet dat dat op carnaval valt? Of ben je wel viert gaat normaal? Luister, als ze zo gelukkig getrouwd is wie ik, dan had ze iedere dag Valentijnsdag. Dus, ja. Dat is heel mooi gesproken. Ja, en het enige minpunt aan mijn man is dat hij net van vaste lovend houdt. Maar dan had ik wel immer een goede kok en een goede chauffeur die me overal kunt halen. Dus dat is top geregeld. Dus ik wil net zeggen, eigenlijk moet je hem heel dankbaar zijn. Dat ben ik ook. Ja, überglücklich. Überglücklich. Ja, dat is goed om te Ja, horen. überglücklich. Ik weet niet of ze nog een overtreffende trap weet voor überglücklich, maar ik denk ik ben er maar niet tegen gekomen. En du bent ook een sukkel. Oh, maar ik heb ook zo'n suk en Ik zou die hartjes metnemen. En wie het Cupido weer gaan raken, Charlotte? Ja, bij mij wel, ja. Ja? Ja, zeker. Gelukkig in de liefde. Ja, maar dat viel ook geen carnaval. Dat wordt mijn volgende vraag. Nee, dat is helaas geen carnaval. En is bussen dat met of ze Ik vind, ja, ik heb een chauffeur. Ja, en ik vind het allemaal prima. Dus ik heb er vrede met. Hoe komen ze vandaan? Uit Landgraaf, uit Warburg. En die vriend? Oh, wel ook uit Limburg. Nee, uit Brunsum. Oh. Ja. Misschien kan ze nog een poging doen met de jaren. Weet dat lukt? Ja, wie weet, ja. Nou, eerst moeten we nog naar Warburg verkozen en misschien burgert er dan een beetje in. Ja. Maar vandaag het is niet samen. Nee, ik kan er straks halen. Dus dat is prima. Ziet je elkaar toch nog wel even? Ja, daarom. Maar hij is dat gewend. Elke carnaval ben ik weg. Dus. Ja. Wat vind je het leukste om te vieren? Een evenement of een... Ik denk de soepkoel en de optocht. Vind ik altijd wel leuk. Bij ons in de deur dan gewoon een kleine optocht. Vind ik altijd wel leuk. Ja. En wat vind je het leuk aan de soepkoel? Ik denk dat de trein het leukste is. Ja? Ja, het leukste. Het is toch natuurlijk superleuk, maar de trein een hele ervaring. Of volgens wie laat de trein terug of vorig jaar van gemist. Ja, dat wordt wel jammer. Ja. Ik heb gisteren het spoorboekje op de website gezien van de boetezitting zelf. Dus ik dat ze nog eens veranderen. Van dit vorig jaar zijn echt. Nee, maar vorig jaar hadden 4 trein gemist. Maar dat lag niet aan dat de trein met de tienen veranderd worden. Dat lag aan ons, ja. Ja, toen zaten we heel eenzaam in een doodnormale trein. Ja, en dan moesten we gaan stil zien en mochten we net zingen. Dat wordt dus echt net een beetje jammer. Ik was u niet verzorgd. Nee, dat gaat vandaag niet gebeuren. Nee. Dat wordt gisteren ook mooi. Ik was dus in de Noord-Zee-express en we stonden op zo'n tussenstuk. Links ging de trein naar Maastricht met een normale lu. En rechts ging de trein naar Maastricht met de carnavalslu. Oh ja. Ik zou helemaal de... Hij zei ook altijd in de rechts pakken. Wat zegt ze? Dadelijk is altijd in de verdwaalde in de trein. Ja, absoluut. Je bent in het halletje en dan zit dan, what's going on today? Dat is altijd leuk, ja. Zo'n internationale mensen. Er worden ganz veel Koreanen en Aziaten. Of wordt ze dan vandaag komen die wonen gaan. Ze ziet met ons op de foto, die van ons. Ja, echt. Vooral een ganse rijsttafel bij je. Dus eigenlijk, als ik het goed begreep, ben je bij de Limburg geweest, je bent bij L1 en je bent op de foto in Kullen. Dus eigenlijk ben je internationaal. Ja, internationaal berucht. Wilt je een pinnetje? Ik heb pinnetjes. Ja, maar dan moeten we allemaal betalen, wa? Nee, helemaal niet. Net? Oh ja, dan willen we immer. Alles. Oh, dan doe ik ook meteen de groeten aan prinses Bente. Dat is zo leuk, Henk. Van OBS de Wiesnaas. Prinses Bente. Ja, Nou, prinses Bente. Ja. Oh, dank. Wie deze? Dat is ook een pinnetje. ja, zeker. Ik heb ook nog. Dankjewel, wa. Alsjeblieft.
Dan word ik hem alleen helderder. Zeker, jongens. Nee, op de bontjas blijven het plakken. Ik doe hem bij de andere pennen. Oh ja, de middenbontjes. Voor witwas. Oh nee, ik doe hem mee. Dankjewel. Alsjeblieft. Wauw. We maken reclame. Is het jullie foto? Maar is het elk jaar leuk? Of is het elk jaar hetzelfde? Ja, hij is 1 jaar nu. Ja, is een nee, ik snap wel echt de vraag. Hij lijkt heel erg op dit parfumtje. Ja, maar ik zie de douche. Ik vind hem wel erg mooi. Dank u. Dank u. We hebben er dit jaar voor gekozen om het logo in Santoy er iets aan toe te voegen. Maar waarschijnlijk wordt het volgend jaar weer andersom. Want nu lijkt het inderdaad alsof we 2 jaar hetzelfde pink. Ja. Nou, superleuk. Nou, Als je met trots in Den Bosch draagt. Zeker. Ja. Overal de knoepjoepbestickers plekken. Ja, dan mocht hij pin dan op. Ja, dat wordt absoluut. Ja, zeker. Nou, veel plezier. Ja, dank je. Ja, ook succes nog. Misschien kan ze er net. Misschien wil er ook een knoepjoepsticker. Maar dan kreeg ik heb het durf. Misschien kent ze. Nou ja, Wim weet. Hebben we nu iemand zitten dat kijkt hier iets met ken, dan meld ik. Ja, meld ik bij L11. Ik ga nu ergens in een knopje sticker hier. Maar ik moet wel even wachten, want ik weet niet. Oh, ik heb een pinner van u. Van Oslo? Ja, nou, zie je. Ja, ik heb het logo. Ik ga nog wat leuks. Laat op haar. Nu gaan we het metmaken. Het is een special effects van dit jaar. Oh jee, ja dat kunt. Oh, ja. Oh, je mag weer de benen zo denk ik. Oh. Dat is toch leuk, hè? Dat is leuk. Vasten op en zetten weer in de bubbel. Oh. Nou, kijk eens. Nou, ik heb... vorig jaar op pinken en nu in het sticker. Dankjewel. Nou, zo op de camera plakken. Oh, hij vuur erop. Maar misschien gaan. Maakt hij op de camera plakken? Oh. Zijn shirt. Kijk. Nou dat is heel lief. Misschien komen we dadelijk terug. Het klinkt goed. Ja, ik heb nog reclame voor de club. Ja, dat is helemaal prima. Kijk. Nou, ik heb nog een pen. Dat heb ik nog. Misschien kan hij aan. Nou, we gaan dit eens opzoeken. We gaan nog even tijd, hè. Ik kom even een uur terug, dan ben ik benieuwd. Ja, oké, is goed. Nou, laten we vooral doorgaan. We zijn er een menu. Ik had even wachten, hè. Kunnen we skiek wel instapt. Nou. Die beginnen dat te herkennen, want het is die parkeerplaats voor het station. Pension de eerste, daar staat de auto. Die hebben natuurlijk vandaag statie voor statie. Nou, en ik denk dat, ja, kijk, hier moeten de mensen instappen. Kijk, daar staan nog genoeg mensen. Ja, kijk eens. En zo stappen steeds meer mensen de Zoepco Express binnen. Oh, dank je. Hoi hoi, goedemorgen. Goedemorgen. Zo. Hoi, goedemorgen. Zullen we eens kijken? Oh, kijk eens daar rechts. Nou, zullen we zij kan oplopen? Ik weet eigenlijk niet hoe we vandaan komen. We komen volgens mij daar vandaan. Hè? Oh, we komen daar vandaan. Nee, hier zitten de Valentijnsmins. Dan moeten we wel die kant.
Kijk eens wie voor dat al uit begint te zien. Het werd gaat. Dat is dan natuurlijk fijn. En dan stapt ze de trein in. En dan is ze meteen de kamer op die naast. Goedemorgen. Oh ja. Bent je net ingestapt? Ja, zeker. Ik zeg net, dat is zo fijn. Stap ze in en heb ze meteen de kamer op die naast. Oh, nou, goedemorgen. Is er wakker? Ja. Ja, steeds gewakken. Wie vroeg wordt het? 10 minuten te laat opgestangen, dus we was gezooid met de spooien. 6:30, Ros. 6:30. En wie laten ze het doen? Nou, hoer. Waterbak, ja. Ja, Ja, en- een trein en een beetje schminken, dus. Hoe kom je vandaan? Ja, ik kom uit Moorvoort en deze band doet echt. Uit Eindhoven zijn eerste editie. Zeker. Oeh, Eindhoven. Jazeker. Is dat niet een beetje vreemd gaan? Zo op Valentijnsdag? Nee, dat nee. Ja? Ik ben nu hier in de familie, hè, dus dat mag dan. Oh ja. Dan heb je een alibi. Ja, zo is dat. En wat verwacht je? Geen idee. Nee? Nee, echt geen idee. Is het je eerste carnavalsdag in Limburg? Of? Ja, dus dat is even anders. En dan heb je hem een beetje voorbereid. Ja, dat mag zeker vragen. Ja. in ieder geval al aangekleed. Ja, dat is al goed gelukt. Ja, mijn best gedaan. En hij heeft zich laten schminken, dus ja, nee. Kan alleen maar beter werden. Ja, dat wilde ik. Ja? Vrijwillig, ja. Ja, en heb je een favoriet? Nee, geen idee. Nee? Nee, Geen nog idee? niet. Nee. Heb je een favoriet? Jij bent wel fan van Franske. Gewoon een nieuws, vind ik wel lekker nummer. Ah, ja. Fransje Teunis. Ja. Waar komt ze vandaan? Ik kom op Moorvoort. Ja. En is het... En is het voor dich de eerste keer boetezitting? Of ook wel vaak? Een jaar of 5 zag ik dat er met ging. Ja. En waarom komt ze ieder jaar terug? Ja, het sfeertje is wel heel erg leuk. Ja, en lekker een beetje oldschool, traditionele dingen. En eigenlijk de afwisseling met alles. Dan gaan ze vanaf lekker naar Ramin, dat is weer een heel ander soort carnaval eigenlijk. Ja, absoluut. Anders een beetje. Nou, Stasi. En dan hebben we alles weer gehad. En wat vind je het leukste? Welke plek? Ik denk toch de afwisseling. Maar ik moet zeggen, op staprond vind ik Ramin wel leuk. Dus dan vind ik dansen en het sfeertje op het plein altijd wel. Ja. Ik vind niet echt een voorkeur-ding. Ik vind het overal heel blijven doen. Combinatie van. Leuk. Nou, veel plezier. Wilt je aan de pen? Accessoires. Kijk, dan beginnen we natuurlijk om dich welkom te heten in Limburg. Alsjeblieft. Ah, van Brambier. Wij collecteren de historie van de zoekkoel. Ja, want voor u is het dus niet de eerste keer. Nee, wij gaan door een jaar of 15 en 20 jaar. En wij hebben ons dat 12 jaar geleden ontmoet. En nu zijn we wat het eerste leuk. jaar getrouwd, hè. Dat is pas chic, hè. Serieus? Vertel. Ja, afgelopen zomer zijn we getrouwd. En nu, dus... Ja, dat inderdaad. Dat was mijn haakje. Dankjewel. Nu heb ik niks meer te zeggen. Wel te vroeg opgestangen. Ja. En viert je dan nog wel vast ieder jaar samen carnaval? Vaste prik. Ja, dat zit er niet bloot, dus dan gaat het er moeilijk goed. En wie ging dat er dan aan toe, 12 jaar geleden? Gezogen ging er daar? Nou, uiteindelijk hebben we blijkbaar een vaste hofleverancier voor die kaartjes hier van de trein. Dus zie je een andere groep, ik vind een andere groep. Maar de man daar zit achter ergens, die regelde dat voor ons allebei. Dus we hebben ons waarschijnlijk al een jaar eerder gezien. Maar ja, deze band zijn we toen ook samen geweest. Dus, ja, toen hebben we ons leren kennen en toen dachten we, ja, het zal wel. Toen zijn we eens rustig aan begonnen en uiteindelijk aan elkaar blijven plekken. Wat leuk. Ja. En nu is het wel ieder jaar boetezitting. Vaste prik. Sowieso, ja. Wij zwerven de provincie door wat dat betreft. Gewoon gingen van naar opa en oma en dan kennen wij gewoon. Wat leuk. Dus eigenlijk heb je boetezitting kindjes. Ja, boetezetting kindjes, ja. En wie oud zijn ze? 6 en 4. Dat is nog te jong om met te nemen. Jong, maar ze heeft vorig jaar gisteren de kinderoptocht gelopen en dus die kregen dat ook wel met. Dus over een paar jaar kennen ze het. Ja, dus motten ze over een paar jaar hebben ze eigenlijk geen keus. Nee, ik zou zeggen, laat maar goed met gaan en dan kunnen ze zich dan bedenken wat ze ervan vinden. Ja. Heel tof, wat leuk. Nou, veel plezier. Heb je even allemaal een pin gegeven? Ja, echt. Dankjewel. Alsjeblieft, dat is Hoi. En wie is het? Goed. Ja? Heb je nog even... Heb je al dorst? Even de boeien blikken, ja. Ja? Is dat nodig?
Nee, dat is wel een fijn begin. Nuttig is het niet, maar het maakt het wel makkelijk om de dag door te komen. En is het voor echt de eerste keer? Nee, nou, dat zie je langs een jaar of 20 al. Oh, je zit samen? Ja. Oh, wat tof. En wat is het absolute hoogtepunt? Dat was 10 jaar geleden cartouche met Emiel. Dus dat was wel heel gaaf toen. Ja. En wat vind je van de nieuwe presentator? Dat gaan we vandaag ervaren. Het is een jonkie, dus ik hoop dat er de sfeer erin kan brengen. Maar uiteindelijk met alle publiek en artiesten moet het goed komen. Zeker. Wie vond je het vorig jaar? Vaak gewoon gezellig. Gooi sfeer. En als het druk is, dan is het wel gauw goed, hè? Ja, ik weet niet helemaal. Ik weet dat de verwachtingen vooraf niet zo goed worden. En vandaag weet ik het niet. Blijf het terug? Vandaag blijft het terug. Iets koud, maar dat kennen we op kleien. Maar voor de rest komt het goed, ja. Nou, wat leuk. Wilt je hier een pen? Ja. Dan kunnen we de verzameling compleet houden. Wij bewaren het ook, ja. Alsjeblieft, ja, natuurlijk. Alsjeblieft. Ook voor uw collega. Alsjeblieft. Nou, kijk, we hebben die ook wel blij gemaakt. Veel plezier. Ja. Hoi. Ja, dat doet hem wel, ja. Goedemorgen. Jij bent in het discothema vandaag. Ja, dat is wel duidelijk, ja. Ik heb mijn vrouw metgenomen, dat is een andere discothema. Die zei, nee, op de televisie. Het komt niet op tv. Oh, dat is alleen maar op radio. Social media. Social media. YouTube. Oh, ziet ook niemand dat ik niks verraden. Ik kan op kunnen zeggen wat voor wel het was. Ja, wat zou je graag willen zeggen? Nee, dat voor plezier gaan maken vandaag. Ja? Ga je er ook of niet? Ik heb er zin in, ja. Ja, ga je ook naar de zoekpolers aan? Ja, zeker, zeker. Het is mijn derde keer volgens mij. En ik moet zeggen dat ik het ieder jaar het hoogtepunt van het jaar vind. Kijk, dat vind ik weer ook. We gaan al 26 jaar als ze gaat. Zoiets. Dus we zijn diehards op dat gebied. Goed je dan vooral voor de artiesten of vooral voor de sfeer? Nee, ja, beide moet ik zeggen. Dat vind ik, de artiesten die op bezoek blijven, vind ik schoon. Maar ook de sfeer vind ik eigenlijk wel heel erg leuk in vinden. Ja. Ja. En heb je een favoriete artiest? Ja, niet precies. Nee, dat. Nee. Ik vind alle muziek wel leuk. Maar hoe kom je vandaan? Ja, kom uit Vlorp. Ah, dan ben je wel echt carnavalsliedjes gewend. Ja, zeker. Dat is natuurlijk een verschil tussen Remeun, Maastricht. Bedoelt, dat ze... Die LVK-artiesten, dat leeft natuurlijk hier gaat meer dan. Ik kom ook weer een jaar af, tenminste. Niet ieder jaar, maar probeer wel een jaar te gaan. Dit jaar erbij geweest? Ja, zeker. Ja. Wat vond je ervan? Heel erg leuk. Ja, het was leuk georganiseerd, moet ik zeggen. Er waren wij in de tuin, verschrikkelijk weer aan. Wat vind je van de winnaar? Van de winnaar? Ja, terecht. Afstand, met afstand de beste. Ook in de zaal wat duidelijk. Heel terecht gewonnen. Ja. Kent je het liedje? Mijn vrouw wel. Ik ben heel slecht in liedjes. Dus, want ik wil net zeggen... Ja, dat weet ik van proef, maar ja, ik denk namelijk... Nee, dat ga ik niet vragen, maar ik denk dat ze dadelijk wel komen. Dus dan is het natuurlijk wel van belang dat je die teksten kent. Ik kijk altijd wat mijn vrouw zingt en dan vind ik het een beetje nog. Hier is het vooral la la la. Ja, inderdaad. Ja. Ik ben binnen de belofbanger onder dit gezelschap. Wat leuk. We hebben jou een vastelovensspin. Nee, waar heb ik geen vasteloven? Nee, wilt je gewoon een vastelovensspin? Die van ik zeer. Die zien zeker van. Dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft. Zeker. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Alsjeblieft, veel plezier. Ja, hier ook. Hè. Hier ook wel plezier, hè. Hallo. Oh, kijk hier weer de polsbandjes uitgedaan. Ja. Zeker. De oudste van de trein, hoor meneer. Gaat jullie vaker naar de boete zitten? Ieder jaar als het kan. Ja. En wat vind je er zo leuk aan? Limburgers gaat carnaval aan. Ja? Heb je zelf uit Limburg? Ja. En wie lang viert je al? Hoe lang doen we dit al? Ja, vanaf de eerste boetezitting ongeveer. De eerste boetezitting. 81, dus we doen het nog steeds. Wat leuk, wat vind je er zo leuk aan? De sfeer. Ja. Zitten we ons bloot, hè? Ja. Ja, echte Limburgers, dan zit het erin, hè? We zijn hier geboren, hè? En we doen al jarenlang dat net. En zit je samen? Want vandaag is ook nog een speciale dag. Ja. Valentijnsdag.
Valentijnsdag. Oké. Oh, dat wist je al niet. Ja, dus dan moet je dat vandaag maar extra vieren. Ja, ik kan het doen. En heb je een hoogtepunt waarvan je zei, nou dat was echt fantastisch? Nee, ik vind eigenlijk allemaal schoon. Ja? Ja. Van A tot Z. Kijk, dat zijn de buurt en de familie. Dat is de dochter en dat is de andere dochter. En van de carnavalswagens gemaakt altijd. En met de Romein gelopen en gedaan. Maar daar leeft iets uit van niet meer. Kerk, landschap, Kouwbach. Ja. Ik mag... Die werd het omgelopen. Nou, geen idee. Wat leuk. En bij jullie is het dus met de paplepel ingegoten? Ja, vanaf dat we heel klein waren zijn we natuurlijk al aan de gang. Met naar de soepkool. Die Leimeesterreep, het steeds knoetje van ons dingen er 10 man in de soepkool. En toen waren het dingen. Dus dat is echt heel leuk. En wieveel keer is het dan nou? Ik heb geen flauw idee. Ik weet dat we vorig jaar een jubileum hadden, maar ik durf eigenlijk niet te zeggen. Ik durf het niet te zeggen. Heb je een hoogtepunt? Wat vroeger wel heel leuk waren, er kwam Beppie en in het begin hadden we een vriendje van Beppie en die deed ieder jaar weer ten huwelijk vormen. Dat was wel heel leuk. Wat tof. Nou, heel veel plezier. Dankjewel, hetzelfde. Dankjewel. Zo wie dat zit, zo'n beetje, dat maakt niet gezond. Dankjewel. Alsjeblieft. Oh. Alsjeblieft. Dat is een vriend van mijn dochter, de Brabander, die moeten we dan leren. Oeh. Helemaal ingeburgerd. Ja, ben je helemaal in de Limburgse familie? Dat hoorde je net van mijn schoonouders en van mijn aanstaande. Dan hoorde je dat, kijk, prachtig om mee te wonen daar. Ja, want waar komt u vandaan? Ik kom uit Liemde, vlakbij Bokstel. En daar vieren we natuurlijk ook wel carnaval, maar dit is veel leuker. Anders carnaval. Sorry, vastelavond is veel leuker dan Vastelavond. Ja. Wat vindt u zo leuk? Jong en oud. Het verkleden, het helemaal gesminkt zijn, het van top tot teen. Ja, zit hier in Brabant is het een feestje en hier zit het in het bloed. Wat vindt u het allerleukste? Samen. Ja. En u zegt mijn aanstaande? Ja, we gaan voor de laatste vakantie hebben we haar gevraagd om te trouwen, dus aanstaande. Dus, en we gaan het plannen, dus dat is het idee. Ja. Alle knopjoepen en alle vastelavondvieren op weg naar de soepkool. Hij verlicht het mooiste kerkhorsliedje ooit gemaakt. Die werd gaat omgelopen. Niet hangen, niet hangen. Nou, fantastisch. Hoi. Hoi. Is het hier? Goed. Ja. Is het gezellig? Ja, dat is echt gezellig. Als dat 6 stunden op is, dan is het gezellig. Ja, dan is altijd de vraag. Het moet zo nog chagrijnig zijn, maar dat is niet... Nee, echt niet. Dat vindt we echt niet, weet je dat? Nee, maar goed, en we spannen plezier, hè? Ja, heerlijk. Kunt uit Rotterdam is om 3:30 opgestapt. Ja hoor, ja hoor. We komen We zijn ook vroeger opgestaan. Ja. Wat heb je gisteravond gedaan? De sleuteloverdracht van de gemeente. Ja. Waar kom je vandaan? Van Wonen en Klummen, van Zindverkunde. Hey! En van Ranzel. En een voerende naar de sleuteloverdracht geweest. Ja. En wat is je hoogtepunt met de vastelavond? Morgen erop toch, hè? Ja. En vandaag eigenlijk, ja. Eigenlijk begint het al de start hier, ja. Gewoon geweldig. Ja, vind je de boetezitting de stad? Ja, echt een happening van heb ik jou daar. Goed, leuk, gezellig. En dat wordt ook zo oud, die traditie, ja. Wie vaak bent je al geweest? En nu was het voor mij de derde keer ben ik maar. De derde, ja. Maar als ik maar. Ja, dat is een tietje geleden al eens. Oh ja, bent je er een paar jaar niet geweest? We hebben de traditie weer opgepakt, vorig jaar weer. Ja. Dus vorig jaar zijn we geweest. Het wordt buitengewoon gezellig. Meteen een nieuwe presentator. Jo. Ja. Wat vond je ervan? Ja, wel goed. Wel goed. Echt wel prima. Maar dan maakt ze dit veel met en dat is gewoon gezellig. En dan geeft ze eigenlijk veel en dan maakt ze het zelf. Ja. En heb je een favoriete artiest? Want je denkt... No.
Ik weet niet of dat kan. Nee, Maar gewoon niet zoet, we maar maken het toch het moet gezellig. gezellig zijn, dat is het belangrijkste. Ja. En dat maakt het gezelschap natuurlijk. Dit is gewoon super. Dit. Ja? Nou, wat leuk. Nou, ik ga ook een pen geven. Als je dat wil natuurlijk. Ja, leuk. We hebben hem ook. Ja, en wat vorig jaar ook erbij, dus daar kunnen we erbij. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Goed. Kocht al op 2 afspraken. Hier zijn LVK-fans. Zie je steeds zo lager? Ik niet. Nee. Zullen we een challenge doen? Een spelletje? Ja, dat mag. Ik heb hem net ook geprobeerd, ik weet niet wie ver ik zelf kom. Ik zing een zin en geen maar gedaan. We kunnen het proberen. Ja, oké. Nou, ik ga mijn tas even neerzetten. Er zitten ook heel veel printen in. Nou, dus. Alsjeblieft. Ik ben benieuwd. Oké. Nu gaat het komen. We gaan een challenge doen. Niet te moeilijk, hè? Nee, ik maak het niet te moeilijk. Ik zing een zin en geen maar gaaf. En iedereen mag meedoen, hè? Ja. Oké. Dus wij doen het op. Karakter! Dan krijg ik wat, want dan zo wel gaat zaten. Oké, we gaan naar vorig jaar. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse wauwen, doren! Hey Frankie! Hey! Jorik tegen je man. Zo leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Gefeliciteerd. Volgende week. Ach, Kiki. Ja, Kiki. Als ik in de beter aansteek. Ja, dat is wat denk. Mam, doe eens vast in de beter aansteken. Mam, ook niet, maar vandaag wel. Ja. Ik wil meteen een feestje met. Ja, als ze de beter is. Hey, schoon. Kijk, die zijn beter. Oh, de camera. Oh, dat gaat er al. Snel weg. Zo. Je bent echt jarig vandaag. Nee, eigenlijk de 17e, dus nog een paar dagen verder. Oh, 3 dagen. Maar ze liggen een beetje voor, zeg maar. Ja, En gaat je naar de Gulpen of Vastelovsfinale? ja zeker. Ik zie nog een pen, ik denk. Ja, ik kom vooral naartoe een beetje, zeg maar. Viert je daar de verjaardag? Ja, dat is wel een beetje de bedoeling eigenlijk. Nou, dat is goed om te onthouden. Ik ga net een stuk daar, dus dit komt helemaal goed. Nou, heerlijk. Super. Hey. Heerlijk. Nou. Dat is goed bloos, hè? Oh. En we gaan Hey. Ja, precies. Jongens, geweldig. Leuke spelletjes. Geweldig. Pinda, ja wat dan? Ik heb ze jou gegeven. Ja, hij is zeker. Dankjewel. Ik nee, jongeman nog niet. Wat? Dit is een penke, jongen. Ook nog. Goed aan. Kijk eens. Hey, top. Als- Ja, ziek is. Kijk, ik ga je geven. Ja? Oh, top. Hoi. Maar ik moet dadelijk nog mijn broek en alles opzetten. Het is nog te warm in de trein. Ja, het is die bloedheid. Dus als u staan op het plein zijn, dan herken ik u niet meer. Nee, dat denk ik niet. Wat werd de look? Mogen we dat al zien? Ja. Ik heb nog een band voor een horen. Kijk eens, een ganse schoon tasje. Oh, wauw. En deze. Oh ja, mutsje. Ja. Heel mooi. We zijn blij dat we er wat bij kunnen zijn. Ja. Is het vaste prik? Vaste prik, ja. Altijd gezellig. Wat vind je het leukste? Nou, we zijn gewoon echt carnavalsvierder voor boet op straat. En live artiesten die deden het altijd goed, hè. Zeker, zeker. Heb je een favoriete artiest? Nee, ja, eigenlijk maakt mij niet zo heel veel uit. Als er gewoon live muziek is, dan spring ik overal op met. Ja. Leuk. Mogen ik hem bij de outfit nog een pin? Ja, heel graag. Ja.
Dankjewel, dankjewel. Altijd dank. Dankjewel. Ik weet niet precies hoe we zien, maar we kunnen even kijken. Oh, pardon. Die noemen de Piratenpartij. Kom zo terug. Jullie komen terug. Oké. Iemand die gaat terug. Is dat cameraman? Dat lijkt er nog niet op. Sander Pinnetjes. Dat is een mooie jas. Ik weet niet hoe we zien. Heb je toevallig een pin gekregen? Ik heb zeker pinnetjes. Fantastisch. Zij net op die idee, want als dat een pin is, moniteren. Ja? Kijk Oh, nice. Ja. Hey, dankjewel, dankjewel. Oh, ja, dankjewel. Kijk eens, alsjeblieft. Waardeer ik. Ik heb geen idee, maar ja, we staan stil, maar we zien niet bij een halte volgens mij. Ja, dus wij stonden nu op kind stil omdat ze met die wissel is. Net voor Eindhoven. We zien net zien we al van Eindhoven. Ja, ik denk het wel. Ja, de gebouwen lijken uit Eindhoven te zijn. Ja, we zien al een Eindhoven. Wij zijn zo in. Dat is Eindhoven architectuur. Nee, maar we zien niet bij een... Nee, ja, geen idee. Ik denk wel dat de verbinding niet goed is. Dus nogmaals, mensen, sorry als we af en toe wegvallen. We kunnen er helaas niets aan doen. Het is super druk in de trein. Mensen zitten op 4G en dat heeft natuurlijk invloed op onze verbinding. Dus ik hoop dat je alsnog geniet, ondanks dat we af en toe wegvallen. Sorry. Nou, zullen we het doen? Ja? Ja, zeker. Mogen we misschien langs? Yes. Hoeken van een camera stond ook wel lekker op. Ja, dankjewel. Hey, fijne wasseloventje. Ja, hetzelfde hè? Ja, hij stond erbij op hè. Kijk, hier is het net wat. Hoi. En hier weer nog de laatste finishing touches. Ja, ik kan dit zelf echt niet. Nee, dat snap ik, dat zou ik wel niet kennen. Niet zenuwachtig werden. Ja, dat is ook wel action. Ja, my lord. Heel mooi. Oh nee, de sierenstuk. Wie vroeg wordt vanochtend? Voor ons was het 6:30. We hebben samen schoonmaakt. 6:30. Oh, dat is nog shoppeling. Ja, Jurken, schminken. En je zit vriendinnen of? Ja, zeker wij met z'n... Ja. Leuk. En ieder jaar boetezitting? Ja, leuke prestatie. Fietsen? Want hoe kom jij vandaan? Ik kom uit Schopprooi, het lijkt me weer. Ja. Ja, dan is Venlo wel... Ja, het mag eigenlijk niet zoveel doen, dus dan nog een minuut of naar Venlo. Ja, we vinden het graag wel leuker, dus ja. Wat vind je er zo leuk aan? Ja. Nou, de beste in de wc. Ja. Dat is echt super. Dat kan ik voorstellen, ja. Het is niet zo druk, dat is meer plek voor elkaar. Het stage heb je toch iets meer dat gedoe en je trekt op een gegeven moment gewoon van het drukje. Dus ja, dat snap ik. En het heet ook wel vet, dat we samen in hetzelfde schuitje zitten. Vraagt dan de aftrap? Ja, ook echt heel leuk om samen te beginnen met schminken en dan gewoon muziek al aan, smeren, passen op een muziek. En dan, dat is gewoon leuk. Ja. En wat zit verder nog op de planning de komende week? Muggen omstreken en ja, ik moet morgen dus werken dus van Inlandsbaal, maar... morgen ga ik in Durp, ja. Dat is gewoon, ja. Nou, veel plezier. Zo, ja, we zien hoe wel bij een halte, dus we kunnen eens kijken. De mensen in is weg. Ja, oude bruintje. Pas op voor je. Ja, nu kunnen we als het goed is wel even kijken. Ik hoop dat het ziet er wel goed in ieder geval. Ja. Wij hebben heel veel in zo'n stad. Niemand binnen. Ja. Oh ja. Ik heb geen idee. Is het Eindhoven? Ja. Nou,
ook in doen? Is dat hier? Oh, dat is perfect. Dit is Eindhoven, toch? We gaan straks die kant op, hè? Naar Veenlo. Die kant? Ja. Nou ja, we mogen het vertellen door de... Ik kan op de steun. Yes. Als de spreeksleutel luistert binnen. Ja. Maar als ze de spreeksleutel loslaat, sluit geen miget. Oké. Ja, maar zolang ze wat kallen of zingen of wat dan ook, als ze spreeksleutel binnen. Oké, dat is goed. Goed. Oké, heb je een favoriet vastelavondsliedje? Nee? Maak echt niet uit. Hier even de lans. Oh ja, zeker. Dat is gewoon van die weg. Wil ik op de deur toe, want ze geen galm in. Oh, dat is goed. Ja. Nou, we wachten even totdat de deur dicht is. Ja. En heeft u... Als er galm is, zingen. Nou, we gaan zingen. Die denken dat ik hier niet optreden ga geven. Dat ga ik dus echt niet doen. Maar ja, wat zullen we zingen? Nou ja. Nou, dat gaan we inderdaad doen. Nou, gewoon even het verzinnen. Hallo allemaal, vastelavond samen. Het is niet meer zo heel erg vroeg, maar misschien is het goed om te weten. Ik hoop dat ik te horen ben, ik heb eigenlijk geen idee. Oh ja, nou, dit is inderdaad beter. We zijn onderweg naar de Groene Boetezitting en ik hoop dat iedereen er al heel erg naar zijn zin heeft. Ik ben Fabienne van den Homweg van L1 en het is misschien goed om te weten dat we live opnames maken op dit moment. Ik zing een zin en degene die hem dadelijk afmaakt, die krijgt een pin. Oké. Vastelavond, vastelavond. Ja, ik hoor in even. Oh ja, ik hoor in even shingelen voor goed zo. Oké, nou, we komen langs. Ik hoop dat iedereen het heel erg naar zijn zin heeft en weet dat we eraan komen met pinnetjes. Dus als ze hem afzingt, dan kies ze het. Zo simpel is het. Veel plezier. Nou oké, ik hoor die aan de andere kant al shingelen boe. Dus dat is al goed om te doen. Hoi! Kijk, dat ging goed hier. Ja, zingelen boem. Ja. Dat is live televisie. Eigenlijk heb je al die zin, hè? Ja, eigenlijk wel, maar ja, ik heb hem wel goed gezongen. Ja, dat is wel goed gezongen. Nou ja. Is er nog wel in? Dankjewel. Alsjeblieft. Komt u niet langs? De deur dicht. Dan de volgende. Nee, kom er zelf ook. Oh ja, dat is goed. Oh, dat is helemaal goed. Horen we je ook tot te horen? En dat zijn ze. Heb het gehoord. Nou ja, dan kunnen we dat doen. Oké, nou super, leuk, dankjewel. Ja. Goedemorgen. Ahmad. Oh. Hoi. Hallo. En heb jij ons net gehoord toevallig? Ja, dat is goed. Wilt je een pin? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik de radio. Ik zong net iets. Weet je wat ik zong? Zingen boem, toch? Ja, kindje maar afzingen. Ik zong vastelavond, vastelavond. Singelen, boem. Nou ja, kijk. Dat was het. Vastelavond. 3 dagen en een stuk. En dan doe je het op tegen. Nou ja, dat is helemaal fantastisch. Ja, waar is al? Hey. Ja, top uur. Ik heb het goed met je. Dankjewel. Alsjeblieft. Ook ik er ook een Dankjewel. Wat ziet je er leuk uit? Dank je. Als paddenstoel zijn gaan. Ik denk dat er nog veel paddenstoel is tegenkomen. Wel veel of niet veel? Wel. Ja? Dat is echt de TikTok-trend. Ja. We zijn iets heb ik helemaal gemist. Ja. Daar hebben we gewoon er even goed je beste van maken. En we hebben je ook zelf geschminkt. Ja, ziet me goed. Ja, we hebben het zelf gedaan. Ja, vroeger opgestaan we dit zo. Ja? Wie vroeg hoort het? 6:15. Ja. Oh. En hoe kom je vandaan? Van Rooi, van Strandrooi. En hoe moet je ingestapt? Wiert. Ja. Oké, nou ja, lekker vroeg, maar dat mocht de praat niet drukken. Nee, absoluut niet. We konden gewoon een lange hebben. Dan is het de eerste keer boetezitting? Nee, al dik. Tweede keer op z'n, denk ik. Ja. Is het ieder jaar vast? Vaste prik op zondag. Zeker. En wat vind je zo leuk aan de boetezitting? De gezelligheid. Het ons kent ons, denk ik. Ja, is dat zo? Ja, ik vind wel altijd samenhorigheid. En heeft ze een artiest waarvan ze denkt als dekken? Ik zie het net in de nieuwe.
En welk liedje? Maar dat maakt helemaal niks uit. Als we begint te zingen, dan ben ik het. Ja, het gaat los. Dat is wel prima, ja. Ja, wat top. Nou, ik hoop het vurig. Ja, dank Zo leuk zien. Veel plezier. Ja, hetzelfde. Ja. Hoi, hoi. Hoi. En wat werd die... Zijn die illegale praktijk? Nee. Fout van mij. Ik ben dorstig. Heb je dorst? Nee, dankjewel. Nee. Het zal niet de eerste zijn vandaag wel. Nee, dat niet. Nee. Maar ik heb het zo goed. Ja? Nou, veel plezier. Dankjewel. Hallo. Heb je met één groep te maken? Ja. Heb je gehoord waar wij net zongen? Nee, oh, dat is jammer. Wilt je een pin winnen? Ja. Nou, kijk, dit werkt dan ook. Ja, helemaal goed. Kijk, ik zou de rest van de dag heel dankbaar zijn. Alsjeblieft. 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 Ja, dankjewel. Alsjeblieft. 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 Ja, ik heb het al. Alsjeblieft. Verbinding check, we zijn nog live. We zijn nog live. Hoi. En smakelijk. Dankjewel. Zet het ontbijt? Dit is het ontbijt inderdaad. Het is het allerbeste blij van Limburg. Oh, Snijders. Wat maakt hem zo goed? Niet met de melk. Nou. Nee, het is gewoon perfect. Het is echt, de kruimels zijn lekker crunchy, de pudding is lekker romig. Het is gewoon het allerbeste. Perfect ontbijt. Perfect ontbijt. Is Ja. het vast ontbijt met de vaste lovend of is het altijd anders? Nee, ik koop eigenlijk altijd wel blij met zoetkoolzolterig. Ja? Ja, en zaltmarelbroodjes. Ja, altijd. Nou, lekker gedaan. Want je gaat dus vaker naar de zoekkool. Ieder jaar. Wat vind je er zo leuk aan? Zeker zo leuk aan. Ik vind het leuk dat het de gegevens dat iedereen gewoon weet. Dus er is gewoon al iedereen enorm. Het is gewoon een groot, ja, het is gewoon altijd leuk. En hoe komt ze vandaan? Strampooi. En dan van een groep moet je dat afspreken? Ja, die vriendinnengroep. Met hoeveel zit je? Hoeveel zijn we nu officieel? 11? 10? 10? Ja? 10. Wat leuk. En wilt je een pin? Ja. Heb je gehoord wat we net zongen door de intercom? Ja, dat klopt. Welk liedje? Vastelovend, vastelovend. Ja, mijn voorbereiding is niet zo goed. Dat is geen probleem. Maar die gaat het goed. Ja, nou. Oh, dat was een quizvraag voor dit punt. Oh, een quizvraag. Ja. Oké. Maar dat is niet erg. Precies. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Top, dankjewel. Oh, wacht, we komen heel even achter de klas. Hoi, hoi. En wie is het hier? Oh, nou ja, kijk, dan hoef je daar niks voor te doen. Alsjeblieft, veel plezier. Hoi. Hoi. Hoi, hoi. Ja, vreugd, hè? Ja, is het vreugd? Wat gisteren laat? Dat weet ik niet, wel voor hier een paar dagen. Ja? Wat stond op de planning? En, hoi. Wie laat ook van bed? 4 vanavond. Oeh. En wie laat stond te wekken? 6:15. Dan geeft dat vandaag op karakter. Ja, dat komt helemaal goed. Ja, zeker. Ah, nou, kijk. Nou. En echt potsen. Pottentottenneke. En wat betekent dat? Dat zeggen ze in Beek, pottentot en pottentottennekes. Ja. Je bent van Beek? Ze zijn van Beek. Hoe zit je opgestapt dan? In Beek. Oh, wat leuk, dat heb ik helemaal gemist, maar dat is natuurlijk een ander treinstijl. Maar de esthese van Proefmaar. Ja. Nou, zullen we een finish lyrics doen? En als je het goed hebt, krijg je een pin. Ja. Oké. Dus we doen het op... Karakter.
Ik word helemaal nergens achter. Vanavond doen we anders op de achter. We worden ons bed verluid, ik niet zien, nog niet gezien. Ja, ja. Kiki, helemaal goed. Check dit. Hartstikke in de pin. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Oh ja, dankjewel. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Kijk eens. Alsjeblieft. Mam, ik heb een praatje. Nou, het is hier nog steeds gezellig. Nee, wacht even, ik ooit een jou. Oh ja, sorry, ja. Nee, live, oh hoor. Jongens, goedemorgen allemaal. Rustig, Kiki, raken. Jongens, we hebben hier live alleen. Jouw naam is? Fabienne. Fabienne. Hoi, ik ben Roger. En dit is uit Amsterdam, Michel. Michel. Hey, leuk dat we jullie zien hedenochtend. Hoe is de trip tot nu toe gegaan? Ja, fantastisch. Ja, het is heel erg leuk. We begonnen om 7 uur in Maastricht en we zijn ondertussen in Eindhoven. Ik weet niet waar we zijn. We zijn nu onderweg vanuit We zijn onderweg van Eindhoven naar Venlo, een stadje van lol en plezier. Wat zijn die eerste indrukken in de trein geweest? Ja, heel gezellig. Ik vind het eigenlijk het hoogtepunt van het jaar. Het is super gezellig. Mensen zien het schminken. Kijk, vind je van wie schmink? Ja? Mooi. De mooiste van ze allemaal. Dat is 50 plus, hè? Ja, nee, het is heel gezellig. Lekker eten, drinken, schminken, spelletjes spelen, zingen. Is dit gaat opgevallen in de trein? Is me gaat opgevallen in de trein? Nou, dat het vanochtend erg rustig wordt. Ja. En in Linz is het een half uur later en dan zit de trein bandvol. Nou, even, los even mij dezelfde voorstellen. Oh, is zich het opgevallen? Jazeker. Wat voor zin, we gaan al jaren naar de Zo Cool. En kijk even naar deze generatie, 50 plus. Maar ik vind, en dat deed ons veel plezier, dat er heel veel jeugd in de trein zit. Dat is een hoor. Dus volgens mij mogen we het stokje langzaam overdragen. Weer geïnfecteerd door het vastelovensvirus. En het is natuurlijk mooi in de Zo Cool de aftrap te doen. Hè? Ja, zeker weten. Hey, ik wens je heel veel plezier. Dank je voor het interview. En ook de cameraman. Zullen we nog een liedje zingen, jongens, samen? Ja, zing eens een liedje. Ja. Welk liedje gaan we zingen? Kom dus samen en drinken, heel de centjes straat. Zootje nog maar een, want ik ben nog lang niet zat. Kom dus samen en drinken, maar dan waarom ik me niet? Ik wil niet van die klein, maar van die grote potten beer. Hey! Jongens, dankjewel. Dit was live alleen, ook op YouTube kanaal. En heel veel plezier vandaag. Tot ziens, hè. Hoi! Hey, ja, we filmen gewoon door. Maar je hebt wel absoluut Fijne dag. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dankjewel. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Hoi. Alsjeblieft. Wil je er even aan voorstellen? Dit is Simon. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Wat is dit? Nee, dit is een echte. Ja, je ziet wel bij van het eerste uur, hè, want dat zijn groetjes. Ja, we hebben er nu voor 50 plus, hè. Dus ja, maar dit is... Wie lang ga je het al met? Ja, een jaar of 20 toch zeker. Nou ja, kijk, ik wil het niet zeggen, maar toch complimenten voor de kwaliteit. Dankjewel. Wordt goed verzorgd. Ja. Ieder jaar poetsen. Wat bleef? Zeg, ieder jaar poetsen. Ja, precies. In de kluis, hè. Als er carnaval bij is, dan ga je toch in de kluis. Ga je in de kluis? Oeh, en je hebt er maar één. Ja, we hebben een nieuwe, maar... Oh, ik heb wel een nieuwe. Maar dit is leuker. Ja, zo vintage. Oh, een vintage, ja. En heb je ook wel eens een gooi gedaan naar de gouden samafoon? De gouden wat? De gouden samafoon. De gouden samafoon. Oh. Ja. Geld verdienen. Ja? Oh nee. Heb je wel eens mits gedaan? Ja, maar ze waren in Elf of ergens toch geweest. De visvijver. Ja, klopt. Ja, en toen was ik thuis en ik ben niet gegaan. Ik ben het net al kwijt. Ja, dat is dus een concept. Visvijver. We verstoppen ieder jaar, dit jaar ondertussen 7. En zoeken en dan winnen ze 1100 euro. En dan is het in de grote online, social media. Ja. Misschien volgend jaar... Mogen
batterij is kapot. Nou, ik zeg nou, misschien kun je een tipje van de sluier doen. We gaan een oogkommetje weer de Gouden Sammafoon doen. Ik weet nog niet precies de datums, maar hoi vooral L1 in de gaten en dan... ja, dat weten we nog niet. Maar... Voornaam. De Oude Mert en Venlo. Ben ik niet bekend, maar jou oké. We hebben ze niet bekend. Nee. Oh, vervelend. Goed. Wat vind je zo leuk aan de boetezitting? Oh ja. Heel veel artiesten, 2 nummers, dus heel veel variatie. Dat is met een grote groep feit samen op één plein samen feest. Maar ik vind de treinreis, dat is natuurlijk ook een heel, ik wil niet zeggen het hoogtepunt, maar je kunt wel in de buurt. Heb je een favoriete artiest? Situationaal tevreden. Moerenbetatie. De variatie vind ik het leukste. Nou, veel plezier. Dankjewel. Ja, zo gaat die dingen van het eind. Ja. Die grijnding. Het is een en al liefde. Een en al liefde. Hoi. Hoi. U komt hier niet vandaan. Ik kom hier niet vandaan, dat klopt. Maar, de eerste keer boetezitting? Nee, de 4e keer. De 4e keer. Dus het begint wel traditie te... Het bevalt heel goed. Ja, ontzettend leuk. In het begin altijd op televisie gekeken. Dus zei ik tegen Simone, ik zeg, daar gaan we een keer naartoe. En sinds we daar geweest zijn, zijn we niet meer weg geweest. Dus kijk er elk jaar naar uit. Maar u woont in Amsterdam, of? Ik kom uit Amsterdam, maar ik woon nu in Weert. Ah, u woont wel in Limburg. In Limburg, klopt, ja. En bent u al helemaal ingeburgerd? Helemaal ingeburgerd. Diploma er ook bij, dus helemaal ingeburgerd. En welke test heeft u moeten doorstaan? Limburgs kallen, daar ben ik voor gezakt. Maar Limburgs verstaan, dat kan ik wel. Ja. Dus je kunt ook in dialect spreken, dat versta ik. Nou, wie is Sienedag? Ja, een prachtige mooie dag, tot dusver helemaal goed gegaan. Ja. Nou, en nu moet ik natuurlijk op de Bonnefoy iets verzinnen. Wie oud bent je? Dat was een beetje te plat, dat versta ik niet. Hoe oud bent u? Ik ben 59. 59. En sinds hoe lang woont u in Limburg? Sinds 2018. 8 jaar. 8 jaar, en daarvan 4 jaar boetezitting. Ja, klopt. Ja. En wat vindt u het leukste aan de boetezitting? Nou, ik vind de reis er naartoe vind ik leuk met de hele trein vol. Maar ik vind het ook leuk dat je in een heel kort tijdbestek allerlei verschillende artiesten ziet. En de sfeer op het plein is ontzettend leuk. Dus, ja. Heeft u een favoriet liedje? Ik vind het Hoendervel vind ik leuk. Ja. Goed toe te vieren. Dat vind ik een mooi lied. Ja. Nou, top. Ja, ze komen vandaag niet, want Hoendervel is gestopt. Ja, klopt, ik weet het. Maar ja, goed, het wordt wel gedraaid, dus dat vind ik een mooi lied. Dus, ja. Nou, veel plezier. Ja, dankjewel. Schöne dag. Ja, dank je. Hallo. Hoi. En is het hier gezellig? Gezellig. Super gezellig, ja? Gezellig. Wat maakt het gezellig? Ja, samen wat geloof ik vieren. Ja. Wat is het leukste? Samen plezier maken. Alle liedjes heel laag met zingen. Ja? Jullie... Oh nee, dat komt op de speakers. Ja. Kunt je er met zingen? Kunt je er met zingen? Dat zou je wel met kunnen zingen, maar ik denk dat is wel heel blij van. Nee? Oké. Kan ik ook blij maken met een pen? Altijd. Ja. Als ik van de penkist, dus dan weer een jongen blij van. Mooi, wel. Dankjewel. Hey, dank je. En je kijk goed. Ja? Ja, dat is goed. Ik neem een kleine camera op. Ja. Het is helemaal hoe waren niet geweest. Waar is hij daar? Hoi. Ik hoor jouw gezicht. Hoi. Oh, hier zit Hoi. Dit moet een vriendinnengroep of iets zijn. Zeker, ja. Heb je samen geschminkt? Ja. Dat ziet er fantastisch uit. Dus, en wie elkaar liever slapen, of? Nee, dat niet. Dus het wordt wekker stond vroeg. Heel vroeg, eigenlijk veel te vroeg. Maar goed, we zien het. 106 En heb je een vast programma met z'n allen? Of? Nee, we zien het al. Ja, een beetje kijken wie het loopt vandaag. Ja. En hoe heb je er de meeste zin in?
Misschien wel met een pack. Dat ben ik wel benieuwd. Ze zien wel mooi. Dus ik ben benieuwd. Ja. Nou, wilt je een L1 pin? Nou ja, op zich. Ja. Ja, dat is goed. Wauw. Ja, dankjewel. Kijk, ze hebben wel nog geluk. Nou, veel plezier. En wie is het hier? Lennart. Oh, met naam. Nou, hoi. Lennart. En wie is het? Ik ben Thijs. Lennart en Thijs. Mama, ik zit te kijken. Ze komt ook in de zoekkool. Dat is gezellig met z'n Maar ze zit niet in de trein. Nee, ze is met de auto. Ze is te oud voor de trein. Morgen eigenlijk niet, hè? Nee, morgen eigenlijk niet. Eigenlijk... Die man is een beetje stout. Ja? Zie je nou discussies even gevoerd? Ja, ben ik. We gaan nu voor de eerste keer zelf mee. Ik ben vorig jaar metgegaan met hem. Maar nu heb ik de vriend overgehaald om op te komen. Dus ik heb er heel veel zin in. Maar wel vroeg opstaan. Ja. Is het die eerste keer? Ja. Wat verwacht ze? Ja, de artiest uiteraard. En drank. Ja. Dat is voor mij een natuurlijk keer. En gezelligheid. En ja, ik heb heel veel zin in alle artiesten. Het lijkt me super gezellig voor wat ik gezien heb. Ja, vind ik super. En heb je een favoriete artiest? Ja, ik hou natuurlijk van Santana, Beppie, ook heel veel van Erwin. Erwin vind ik ook een hele leuke artiest. Dus spreek maar aan. Ja, ik zie het. Even een uurtje van, moet goed komen, moet goed komen. En als ik dan een zin inzet en jij maakt hem af, dan kun je een pin winnen. Dat was het eens. Ja? Oh, wat een nacht. Nooit gedacht, had ik. Ja, het is echt te vreugd. Oké, hebben we een... Bjorn en Mieke. Bjorn en Mieke. 1000 sterren bovenaan, nog een verleden van. Wacht nog boven, losse stralen van geluk. Nou, helemaal goed. De lampjes tegenaan, met vaste loven aan. Lach naar boven, laat ze stralen van geluk. Ja. Het is helemaal geslaagd. Ja, dankjewel. Nou, nog een pinnetje, hè? Ja, zeker. Dankjewel. En hoofd. Nee, we moeten door. Helemaal goed. Hoi. Ja, dit is een... Ja? Je kent goed Limburg? Ik ken heel goed Limburgs kallen. Hoe komen ze vandaan? Uit Rooi, Stramprooi. Wie wiert? Wie wiert? En je viert altijd samen kampen? Ja, vastelovend hè? Vastelovend. Sorry, ja, tuurlijk. Nee, ja, ik kan geen Limburgs praten, maar ik versta het wel. Je verstaat het wel? Ik doe mijn best. Maar je komt oorspronkelijk ergens anders vandaan of gewoon nooit aangeleerd? Jawel, ik ben een echte Limburger, maar ik kan gewoon geen Limburgs praten. Nee, ja, dat ben ik. Ja, ik ook niet. Jawel, ik heb het zelf geprobeerd. Maar ik ken ook heel goed Limburgs kallen. Joh. Dat is het enige. Ja. Het enige, ja. 10 voor de minuten. Joh. Ja. Nee, ik kon natuurlijk hetzelfde. Ik kon het verstaan, maar ik kon het gewoon absoluut niet praten. Nee, ja, Klinkt dat is- echt voor geen meter, maar... Maar kennen jullie wel de liedjes? De liedjes? Het refrein. Dat ken ik. Wat is een favoriet liedje? Routewisser vind ik leuk. Routewisser. En van Marieke. Bjorn en Mieke. Bjorn en Mieke. Maar verder dan dat kom ik niet. Nee? En als we dus met z'n allen routewisser doen, dan krijg je dan van mij een pin. Ja, dat oh ja. Oké, Routewisser. Routewisser. Het regent. Het hagelt. En de chauffeur stuurt niks. Paraplu weg. Rond de jeep weg. Steekt die handen omhoog. En routewisser. Routewisser. Ja, helemaal geslaagd. Dankjewel. Dat is het beste. We doen ons best. Ja, dat is wel aan het Meer kunnen we niet. Ook dat is vastelopen. Het pak die pen toch aan. Kijk eens. Sjoerd. Kijk, Sjoerd. Ashley. Hey, dat was leuk. Dat was leuk. Ik heb het was geweldig. Het was geweldig. Hoi. Jij zit met z'n tweetjes? Met z'n vieven. Met z'n vieven? Hoi. Jij zit van Wier. En vaste prikkenboetezitting? Zeker weten. Ja. Wie van jou? Ik denk al een jaar of 10. Denk ik toch wel, ja.
Ja. Heb je een favoriet moment? Ja, Beppie Kraft hè. Ja, Beppie. Als Beppie niet komt, je ook niet meer. Ja. Nee. Het is weer 80 dit jaar, hè? Ik zou het niet weten. Ja, het is weer 80. Ja? Wie lang ben je al fan? Fan van Beppie? Ja, toch 10 jaar hè. Ja. We hopen dat ze dit jaar dus weer komen. Het doet mijn zuster hè. Ja? Zo? Ah, het programma is nog niet bekend officieel. Ja, maar ja, die is er altijd van. Dat is er altijd, ja, dat is wel. Momentjes. Word je op de schoolfestatie? Ja. Wie hoort het? Daar ben ik niet geweest, maar ik zoek het op televisie. Ja. Vind je er een echte vierdag? Word je iedere dagje op stap? Ja, dagen of 3, 4 toch wel, ja, zeker. Ja. Nou, ik ga nog een pintje. Vind je dat leuk? Zeker. Dankjewel. Dankjewel. Nou, Viggenstraat, Vengweg. En Jochem heeft een vriendin. Dankjewel. We gaan er even uit. We lopen weer gezellig door. We zijn een neppe. Ik dacht dat dat een denk was. Nee, wij hebben normale en lichtgevende. Maar ik kan best wel zeggen dat die lichtgevende, die werden erg duur als we die nog beter zouden maken. Maar we hebben heel veel problemen met lampjes. Dus we zijn nu helemaal teruggestapt Ik naar... hoop toch niet dat je morgen problemen hebt met lampjes, want... in Beek? Ja, in Beek. In Beek, ja, klopt. Ja, maar dan hoop je toch niet dat je problemen hebt met lampjes. Bent je erbij? Ja. Weer zijn we de lichtstoet. Je zit van de lichtstuut. Oh, wat leuk. Ik ben van het comité. Van werk. Wie lang doet je dat al? Ik zou het niet weten. 11 jaar, 12 jaar. En wat is het leukste daaraan? Het geeft dat de lui zoveel spas hebben. Heb je dan ook echt een glow-outfit? We hebben een eigen kostuum, ja. Ja, ik ga morgen op zoek naar het mooiste lichtgevende pakje, dus wanneer mee bij je melden? Nou, ik moet de optocht, veer zijn van het optochtcomité. Dus niks zal ze niet veel zijn, denk ik. Nee. En zit jij erbij? Nee? Die dames zijn wel. Jij zit erbij? Ja, wij zitten erbij, ja. En heb je een speciaal pakje? Ik moet Birgit een beetje helpen achter de bar, hè. Dat is als die man bij de comité zit, dan wordt ze ingehuurd. Ja, dan heb ze geen keus vaak. Niks, ja. Dat we natuurlijk wel een leuk pakje aan. En vullig, hè. En achter de bar is dan op het plein? Of voor op het plein, ja. Op de VIP-ruimte van de marktstangen, maar de onder is voor de gasten. Dus ik sta nog bij de gasten, ja. Dat is geld, ja. En wie lang doet je dat al? Ik ken nu 5 jaar, dus 5 jaar doen we dan ook met, hè. Ja, gewoon met helpen, hè. Ja. Heb je daar zin in morgen? Ja, zeker. Altijd, hè. Daar verheugen we ons op, hè. Ja. En wat is leuker als hij niet met luistert? Beek of de lichtstoet of de boetezitting? Nou, ik wil ze allebei niet missen. Laten we het zo stellen. Hè. Ik ben heel neutraal. We gaan altijd naar de boetezitting hebben we gewoon ook naar werk. Het is toch anders in het duister, hè? Met al die lampjes, hè? Tijd gaat, hè? Ja. Erg mooi. En heb je een wagen of je zit na deze nog altijd bijgebleven? Nee, we hebben maar een Einzelganger. En die heeft 1000 lampjes waarschijnlijk op de pakje. Die neemt het hele jaar alleen maar om dan een heel mooi pakje te krijgen. Dus dat is gewoon schitterend. We zijn elk jaar benieuwd wat ze doen heeft, hè? Ja, dat is altijd heel erg leuk, ja. Nou, ik ga ook een pintje. We hoeven helemaal niks voor te doen, want het ligt ook echt een zitje op de lappen vieren. Ja, altijd dingen. Ja, zeker. Wacht, hier volgen. Ja, zeker. Nou, veel plezier en tot morgen. Maar de volgende jaar zit er alle wielen. Alle wiel. Ja. Ja? Ja, ik zeg alle wielen. Nee, daar laat. Nou, ik zal dus even liggen. Ja, als je het doet filmen, moet je ook alle wielen. Dat is goed. Van de lichtstoet. Ja, ik zal even liggen. Beste morgen ook.
Ik ben er morgen ook, zeker. Ja, zeker. Leuk. Ja, tot morgen. We zijn hier al geweest. Dus we gaan helemaal terug. Nee. Oh, pardon. Dankjewel. Nee. Zo. Wil ze nog wat Ik wil nog wel wat drinken, joh. Wil ze nog wat te drinken met je? Joh, ben ik onder samen te drinken. Het belachelijk aan maken. Ja, het is gewoon belachelijk aan maken. Echt schand. Dat kind niet. Dan komen we weer door. Hoi. Hallo. Hallo. Vrouwtje televisie! Allemaal samen, ja. Nee. Oh, wat ze meegehouden. Wie is het? Goed, met dich? Ja, ook goed. Heb je er zin in? Zeker. Ja? Zeker. Is het de eerste keer boetezitting? Nee, Sven, wie was de keer is er nog tussen? Ja, 34! Voor ons, slimmer. Je ziet er nu ergens in de 20, dus ja, zo ook wel zo dat ik bij zijn gegaan. Ja, geen 20 jaar, maar ik denk een jaar of 5. Ja, al zo lang. En wat vind je het leukste? De gezelligheid, de sfeer. Is het een familieuitje? Nee, een verenigingsuitje. Een verenigingsuitje? Wij zijn wel familie. Ja, dat klopt. Is het wel familie? En wat voor een vereniging is het? Dit is een zaterdagharmonie. Een zaterdagharmonie. Dus je maakt muziek samen? Ja. En wat is het favoriete liedje? Gaas. Gaas. En wie heet het? Gaas, dat is een nummer waar we met de schuiven beginnen en hoe dat uiteindelijk de schuiven, de sax en de trompet en de solo in dit. Ja, En wat daar zetten we leuk. die heel tijd mee op kop. En wat speelt zich? Schuiftrombone. Trombone. En wie lang luistert er dan? Het is groep 4 van de basisschool. Ik ben nu 23, dus dat is ook al heel even. Ah, wat tof. Nou, wat leuk. Ik ga nog een pin geven. Vind je dat leuk? Zeker. In de camera zullen we zeggen. Je is ook een zangerscherm, hè? Dat is de familie, dat zie je wel, hè? Oh ja, precies. Dankjewel. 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 Kijk eens. Ja, dank je. Mam zal weer goed zitten. Alsjeblieft. Ja, merci. Mama heeft een livestream toevallig. Ja, precies. De volgende keer van de verzameling. Zo, en nu gaan we weer. Buongiorno. Ja, dat is een leuke groep. Dan gaan we weer meteen door. Jullie mogen een pinnetje? Je mag zeker een pennetje. Oh, alleen als je geïnterviewd wordt. Oh, nee. Maus wil er wel. Maus, ben je geïnterviewd? Dat het Valentijnsdag is. Maus wil er wel. Ja, dan krijg je een speltje. Maar vooruit voor het speltje. Ja. Voor het speltje doe je dit. Kijk eens, alsjeblieft. Dankjewel. Alsjeblieft. Volgens mij zijn we er. Ja, volgens mij zijn we er. Ja, we zijn in Venlo. Zullen we dan alvast een moeten lopen? Ja, hier allemaal mal. Ja. Hoi, pas op. Hoi. Nee jagen, jong. Nee jagen. Dankjewel. Ja, wat jou nog een? Dank je. Wat leuk, wat lief. Ja. Ja, ik zei omdat het Valentijnsdag is vandaag. Ja, dank je. Wil je een kusje dan? Nee, dat is niet. Het is Valentijnsdag, hè? Dankjewel.
Kijk eens. Slecht. Nou. En heb je er zin in, mevrouw? Ja, altijd. Ja, zeker. Ja. Sinds wanneer zit je aan de trein? Van vanochtend 6:15? Ja, zoiets. Ja. Hoe ben je ingestapt? Sorry? Hoe ben je ingestapt? In Heerlen. In Heerlen? Oh, dus je zit ook al een tijdje in de trein. Ja, de trein is in maar dat ik nog schminken moest, aankleden moest, naar het station moest, dat. Maar goed, we hebben het ervoor over. Wie laat stond te wekken? 5:30. 5:30. En van dit? 4 uur. Oh, nou, een beetje Ja, dat is hetzelfde. een beetje Ja, dus hetzelfde. is wel een Ja. beetje fris, moet niet weg worden. Nou, is dat zo? Gevoel heb ik. Dank je. Nou, dat is make-up ding. Weet je. Kijk eens. Alsjeblieft. Dank u wel. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Fijne dagen. Hetzelfde. Je moet het in ieder geval allemaal doen. Ja. Nou. Oh, alsjeblieft, denk ik. En we zijn er binnen. Ja, zeker. Goed. Hoe kijk je het meest goed? Nog een fles bier. Nou, ik heb net mensen gevraagd of ze als naar de Gouden Samafoon gezocht hebben. Geer, hebben hem nog gemaakt. Ja, dat is een nummer. Is er niks? Ja. Was de Masters voorstellen? Dat is echt. Dat is net zo zwaar als de echte. Ja, zeker. Heb ze nog nooit gezocht naar de echte? Jawel, maar die komen niet bij ons in de buurt. Hoe kom je vandaan? Stramprooi. Ja, we We zijn bij de visviever geweest. Oké. Ja, goed. De meest ter plekke natuurlijk de visviever in El. Ja. Ja. Lekker afgelegen. Ja. Maar volgens mij hebben we als verretje ook ontmoet, niet? Klopt. En wie vond je als verretje? Sjoerd. Die kunnen we meteen even evalueren. Ja, zeker. Nee, goed gegangen. Ja? Jawel. En wat vond je het leukste? Gewoon. Ja, mooi inderdaad, natuurlijk groei met een pack. Mocht natuurlijk wel even zeker. Ja? Ja, gewoon gezellig samen zijn. Een beetje bier drinken, zaterdag. Gewoon met wildvreemde mensen die ze niet kennen, die neben die staan. Met een kamer op die naast. Zaneke. Precies. Ja. Zaneke. Ja. Is dat vastelovend voor u? Ja, heel belangrijk. En wat zijn nog meer op de planning de komende dagen? Morgen is optocht in Rooi, Stramprooi. Moeten we werken. Gewoon een paar putjes bier verkopen op de Kerkplein. Dat moet ook gebeuren Ja. natuurlijk. Ja, goed. En verder is in Rooie vreselijke mooie. Er komen nog wat artiesten. Dus ja. En heb je een favoriete artiest? Ja, Prüfman vind ik toch niet verkeerd. Ja. Ik ben benieuwd. Zullen ze vandaag komen, denk je? Zeker. Wat vond je van een liedje dit jaar? Chic. Ja. Nou, leuk. We gaan hem metmaken. We zijn... Ze zien bijna op. Heb je dat genoeg voor ons? Eigenlijk heb ik zo dat. Tot er nog een. Dank u wel. Super goed eroverheen. Ik ging dit bier zo. Precies op. Hey, hallo. Hey. Nou, en dan zijn we zo binnen 3 uur verder. En dan zijn we in Venlo. En dan kan de boetezitting beginnen. Wil ze dat nu volgen, dan kijk vooral naar L1 TV. Maar ook online kun je natuurlijk alles metkrijgen. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. De hele show van vastelovend. En tot de volgende video. Doei!